Goedemiddag, van harte welkom bij alweer de 8e wedstrijd om het SKS-kampioenschap. Een wedstrijd die het zield wordt op de Vleuzen bij Eerlehuizen. En jertijds weer dat ik op de tweede tizi doe, is dat in 2014 verloren na de Vreed in de eerste weken. En Zondvlietnier is de wedstrijd waarom op de tweede tizi. Vlienier koert likwijls net rog in hier vanwege het volle wien en dat weer ik al het geval in 2024. En zadwaande staan de prachtige prijzen die ze hier in Eerlehuizen al 2 jaar te wachten zijn om udeel te worden. Die prijs dat is een beeldje van roestvrij stiel, maak het rog Race Westra. En dat beeldje is dan een scootje met een zeilteken erin. Alleen nog het iertalplaatsje, dat moest wel even vervangen worden. Maar het is echt een mooie prijs. We varen Joet weer een op- en delbaan met een mooi lang cruiserek erin. Aasten geven we die route nog wel even bedel. Maar eerst wil ik je hem voorstellen aan mijn mooi commentator Joet Gele Tarema, heersend kampioen in de IFKS A-klasse. Mijn naam is Geertje de Vries. Gele heeft vliegen week ik een paar keer verslag dienen. Ja. Doe een paar dagen vrij, maar de blues belutsen vanzelfs en de juiste wedstrijden. Ja. Wat valt je op? Nou, dat het een prachtige zielerij is. Hè. We hebben zo'n 8 prachtige wedstrijden al gehad. Zowel op een oude wedstrijd, er genoeg spektakel en wisselingen. Dus echt, de scootjesliefhebbers komen vol op hun trekken. Ja, dat is het 10 minuten Scott. Was toch ik precies timed hier de gele. Om dan uitpraat te wezen. De 2 gele ballen die hing je in het wand en de startprocedure is uiteenzet. Hier een beeld van het wedstrijdwetter en de boordjes die eromheen lezen. Er is zelfs weer een heel soort publiek. Ja, hoe kent ik oors? Het is vakantie, een soort mensen hebben vrij. En het is prachtig, mooi waar. Zoals ik al zei, vorig jaar goed net trok in. Het jaar ervoor ik net te volle wien. Nou, dat is Joet absoluut net het geval. Wij zielen van de midden een wedstrijd en oer het waar en oer de wien nou Jan Jonkman. De zinnen er mooi bij, maar de wien, dat is nog volle wichtiger. Ja, die is een mooie kreeftrijen. Met uitzitten gezien fjouwer. Wat inhoudt een knoopje of zien, maar kunnen uitzitten zien. 14, 15 knoopjes. Nou, dat is een prachtige zielerij. Misschien op het eind van de middag dat de wien wat omgeeft van het zuidwesten naar wat westen ta. Maar dat moet maar de pret net drukken. Nou ja, sageervetje, altijd net wol, dan moet het roer even om. En er ben ik een paar scootjes dat het echt net bij wol, dit hier. Ik denk dat het grootste voorbeeld wel Ljouwert is, hè? Ja, juist dat die nog op een teleurstellend 12e plek staan. En vorig hier naar de grootste uitdager die van Jereveen, tenminste in de rangschikking met hun tweede plek. En die daarvoor treden, daarvoor vierde en daarvoor vijfde. Dus ja, die gingen wel in ieder geval van de winter heel hoge verwachtingen. Maar ja, Willem Zwager had het met het interview volgens mij op terhen of langwarig zijn dat het er zelf ook net klaar voor wie om het maar heel kwart te zeggen voor dit kampioenschap. En dat is zeker teleurstellend voor hemzelf in het eerste plak, maar ook voor zijn bemanning en alles wat er omheen zit. Ja. En dat blijkt dan ook mijn 12e plak in een keer een tweede plakje hellen volgens mij op Jennewoord. Ja. Of Veenhoop. Veenhoop weer dat. Ja, en verder had alleen maar in de dubbele cijfers. Ja. Ja, dat, En ben er meer scootjes des van size van God, daar hield ik meer van verwachten? Nou ja, Jereveen regerend kampioen. En die matten, ja, het is nog net helemaal zeker, maar voor de titel wordt het wel een heel dreig verhaal. Maar naar jouw skippen voor die er relatief dicht bij elkaar staan. En Grauw redt er wel een beetje uit met jouw punt, maar daarna Akram, Jennewoord en Lemmer die het heel dicht bij elkaar staan. En dan naar Jereveen, ja, die staat toch een dikke 10 punten achter die eerste fjouwer. Ja, en dan zullen ze nog 4 keer eerste worden matten. En was wat de concurrentie doet, dan is er misschien nog wat mogelijk. Maar dat is koffiedikje en dat weten we pas na van de midden, na de wedstrijd van Joet. Hier is de leider in het klassement Grauw, duidelijk te herkennen. Net alleen nog gewoon de gele kap en de gele kont, maar ik gewoon de oranje wimpel daar onder de opstekker. De leider in het klassement leidt het wel een eindje uit. Aan de andere kant, als ze eens een keer een minnenwedstrijd hebben, dan wordt het dadelijk weer spannend. Ja. Omdat ze al een hege outlook hebben van het 10 punten. Ja, nou dat is ook wel mooi, hè? Want iedereen had eigenlijk op zich wel een grotere outlook. Akram had maar 8 nog de lidste outlook. Dus net één kan zich echt een grote flaters nog permitteren.
heb ik grauw wel wat een buffer gehad. Maar het is ook wel mooi patiënt om grauw. Die jongens maar zei juist ook al als eerste wet erop. Ik heb niks om tafel letten. Maar ik het hele seizoen al. Hij echt wel een soort traint het hier. En echt erop gebrand dus om als team zijn toch het vierde plak wat var hierheen. Om dat weer rug te zetten. En wel mooi patiënt dat het dan ook uitpakt. Ja. Hier het scootje van Janne Wout. Daar hebben we de camera on boord. De blik wol niet achteren, maar de camera steert op het voordek. Ja. Zodat we haast het hele dek in beeld hebben. Ja, ik ben mooi patiënt bij Janne Wout. Ja. Een mooie, jonge, enthousiaste ploeg. En dan zeker Juster. Ik hier er wel verrassend mooi om te zien dat ze die teleurstelling op staren. Dat ze zei Juster weer omkomen kon. En dan zit het wel goed in die ploeg. En dat is wel mooi om te zien. Dus in principe van de morgen nog even. Nou, daar zit wel grinta in, om het zo maar te zeggen. Die ben wel gebrand om. Die camera zit dan naar achteren gericht. Maar zij ben echt wel naar voren gericht richting het klassement. Ja. En mooi. Ja, en ze hebben de teamgeest is ik goed heb begrepen. Ze hebben juist een mooi feest viert. Ja. Hun tweede plak, ik net te laat maken, want dat ken ik zelfs net, want Joet moet je er ook weer fris bij zitten. Maar wel even maalkoor echt dat tweede plakje viert. Ja, dat is ook belangrijk hè, in die 2 weken. Dat kan net alleen maar focus 14 dagen lang alleen maar op het ziel wijzen. Maar dat kan nog rond voor ontspanning wijzen, maar dat kan prima gecombineerd worden. En dat is ook hartstikke mooi. Het 5 minuten Scott. Dan zitten we nu 4 minuten voor de start. En dan zie je toch echt wel dat die scootjes haar positie beziekje in te nemen. En elk heeft natuurlijk een voorkeur. En dat moet maar correct zo uitkomen dat ik slag het. Hier Akram, de nummer 2 in het klassement. Daarachter Langwaar. Janne Wout, Nootrodde Wingjet. En ik een plakje zie ik het lieke Usata dat de beste start onderin bij de pen weer. Hè? Nou, ik denk bovenin. Bij Denk het startskip. bovenin? Ja. Oh, want Ja. of hij binnen Tons is nog wat verlijn. Ze hebben wel wat verlijn. Het verschil is net meer zagrut. Maar het lijkt dat vanuit de bovenkant bij de startkotter daar waar dat het kwaste paard is naar de eerste tonnen. Maar we zitten hier net op het wetter, dus we kunnen wie net helemaal zien hoe die exact door de markt gaat. Maar op de beelden lijkt het wel dat bovenin het kwaste paard is. Is vaak ook wat zever. Maar we zullen zien, er leidt een prachtig kruisrak in en doe kist een foutje nog wel kist die permitteren. Ja, we zien nu op beeld de route die we varen, een op- en delbaan. Het hier wel even neemt. We starten dus en dan gaan we naar tonnen nummer 1 om tonnen nummer 2 heen. Dat is de spreader die het veld een beetje uitkoor helimat. Dan voor de wien naar tonnen nummer 3 en dan mag je kiezen links of rechts, bakboord of stuurboord. En daarin kan vaak het verschil maken worden in het kruisrek, maar ook in de keuze van welke tonnen pak je daar onderin. En dat is Sint-Wurg de favoriete route van de skippers. Ik van een soort organisaties, maar ik net heel makkelijk om die route de goed op de wind te houden. Maar deze wedstrijdleiding die doort het ongen. Ja, de voorspelling ik wel dat het qua richting best wel een stuk stabieler is dan Juster. En Juster koert ik echt net om daar een op- en delbaan in te lezen. En ik denk dat de commissie daar ook heel blij mee wie. Ja. Nou, de wedstrijd wordt georganiseerd door de zielvereniging De Vleuzen. En Koudemer Henk Speerstra had als wedstrijdleider de touwtjes in handen. En het is voor hem de eerste keer. Spannend, zeker spannend in mijn eerste keer. Ik heb wel de sprintwedstrijden die in en ik kom echt, en dat zei ik al, in een gespreid bedje. Dus mooi team om je heen, dus dat maakt het zeker relaxter. Nooit waar je net ziel te hebben, toen ik er wel bij, dat is natuurlijk spietig. Dus ik denk wel heel fijn is dat we heel ziel hebben, zeker. Ja, Libbe, het waren er wel een beetje net dat het uiteindelijk weer een keer terug in koer. Nou, zeker, want elke keer was wel alle voorbereidingen, een mooi team. En dan uiteindelijk had het dan op het laatste dag net trok iets, dan is het natuurlijk wel extra zuur. Ik denk vorig jaar hebben ze dat geprobeerd om toch nog een feestje eruit te persen. Dat is goed lukt, vandaar onze nieuwe locatie, nou in onze nieuwe keer. Dus we kunnen nou zien hoe dat dan in een hele dag, maar het is ook wel spannend omdat we de hele dag nog net altijd die in hebben. Zeg maar. Dus ik ben benieuwd, het is er niet. Wat ik spannend is de baan, want ja, je willen altijd kinderen op een delbaan maar een gate in Lisse. Ja, dat is wel het plan. Ik denk dat dat de mooiste is. We hebben westelijke Wien, dus ik is de lengte van de baan gebruiken, dat is het mooiste eigenlijk. Dus en ik denk ik het spannendst.
Ja, die wien die bleurt redelijk gelijk zo nog wat rom. Je kennen naar het westen richting Fjouwerroeren, zei u Zwaarman. En dat kan mij de op- en delbaan ook. Dat kan maar op een delbaan. Ik wil altijd nog een blauwe boei die ik even erin gooien. En ik denk dat wij er wel aardig flexibel in zijn. Dus ik denk dat het goed komt. Wel, hij is my time te gelen. Hoe lang is het nog rond de start? Ja, Nog hoor een minuut? Ja, iets over een minuut. En Romoy Pchen, het wedstrijdcomité heeft de pin wat verplaatst. Dus dat ligt er nog helemaal goed in te lezen. Dus ik ben heel benieuwd. Ja, dit is een prachtige eerste cruiserak. Mooi op lengte. Zoals je wel ziet, het meest positioneren zich toch bovenin. Ja. Als je de drachten Ja, ik ben namelijk in de midden. Grauw zit je bovenin. hier bovenin. Stredden. Ja. Jouweren met erachterlangs. Maar ja, die kon juist direct maar in beroerde start kon ze het eerste plak pakken. Dus Ja, die Jens- herinneren ze ook heel eerlijk over. Een beetje gelok hè, maar de wind toen. Ja, ja, Heerenveen, Jannewaard en Grauw zit echt helemaal bovenin. Grauw zit hier bovenin. Ja. En als het snit zit nog boven het start, ja, die zit daar boven Jannewaard. Hoe lang is het nog? Het is nog Een hele minuut. hele minuut. Hier onderin Akram dus. Dan Ljouwert hier komt de Zuidwesthoeker nog om. Want die is wel heel dol. Ja, ik ken daar in dat Bovenin. gatje, ja, gatje boven snit. En waar vaart hij nog achter Del? Dat, Die is te let bij de start. dat, Daar is het startschot. Nou, even hier Otterik. Snit die leidt stil op de start en die wordt daar in het Zuidwesthoek al heen. Dat weer Jereveen zeker. Ja, ik ga Ja. van bovenin. Ja, zit hem eruit. Ze zit hem eruit. Ja. Te volle scootjes of ze hebben het net schenken. Nee. Maar een valse start. Algeheel vals. Spietig denk ik voor de Zuidwesthoeker die het mooi op het startschot oer de line ging. Bob in. Ja, ja. Maar we moeten het nog een keer bezieken. Nou, de procedure is nou, ze wacht even tot de meeste skippen met wat onder de lijn winnen. Dan gaat de reerde bal eruit. Dan krijgen we een sein en dan 1 minuut. Nee, dat die bal naar beneden gaat, krijgen we na 4 minuten schot. Ja, dan geven we net weer meer voor het 10 minuten, maar dan krijgen we het 4 minuten schot. Ja. Dus als die reerde bal eruit is, Het is eigenlijk nog 6 minuten. dan is het nog 6 minuten. Ja. Maar eerst met de scootjes dus weer achter die startlijnen. Ja. Ik verwacht ze dat ze wel vrij rap weer een nieuwe procedure inzetten kunnen. Ja, is vaak voor de ritme van de wedstrijd ook goed om nooit net te lang te wachten. Want de wien is vrij constant op dit moment nog qua richting. Een beetje de onderste start onder de pin. Een beetje verplaatsen misschien en dan zo gauw mogelijk weer in die modus komen. Ja. Hier de bovenste tonnen, hè, de gele pet. En daarbij luidt een boordje met de blauwe tonnen. Daar hier de wedstrijdleider Henk Speerstraat ik hoor. Dat als de wien wat er om het zat de verwachting is, dan kennen ze er een blauwe tonne. Dat is een vervangende tonne. Dan wordt dus de tonne met de gele pet vervangen door een blauwe tonne. En dat wordt kenbaar maken onder scootjes bij die gate, bij die poorten. Dan wordt er een vlag getoond, de I-vlaggen. En er wordt een loodsignaal, jong. Meestal is dat een skiersriochtersfluitje. Hier is duidelijk dat boordje mooi die blauwe tonnen in beeld. Eventueel wordt u dus inzet van de media. En wat er nog even specifiek bij zijn door de wedstrijdleider. Het ken ik wezen dat ze daarna, wat de wien dan weer wat omgeeft, dat ze dan de gele petten weer inlezen. Hè? Ja. En Ja. dat we dan wel weer kenbaar maken. Ja, en die blauwe tonnen bedoelen ze met name bij de op- en delbaan. Omdat er eigenlijk maar 2 rakken haast. Dus een cruiserak en een Fjouwerwinsrak. Ja, en dan is het gewoon lastiger om die tonnen te verslepen. Zoals juist, er heeft 4 rakken met een songlas. Nou, en dan zit er eigenlijk er altijd wel een rak vrij. Met geen scootje in shield. Om die tonnen te verslepen. En dat is een beetje het probleem op Starem. En alleen leidt veel op een gegeven moment Sanne en Oedelkoor. Dat de eerste zit alweer in het cruiserek. Terwijl de laatste echt nog in het cruiserek zit. Ja, en dan kun je niks meer met die ton verslepen.
Jennewoud. Daar is de rode bal eruit. Dan krijgen we over een minuut het 4 minuten schot. En dan zit het nog een keer beziekje. Ja, nou, zo voor de wedstrijdorganisatie ook mooi was dat er nou wel trok hier. Dat Henk Speerstrik al zei, weet je, er zit wel wat spanning op natuurlijk. Ja, zeker. En sowieso altijd de wedstrijd bij Elehuizen, dat er zit altijd wel wat spanning op een of andere manier vanuit binnen de SKS. Ja, Hoe kan dat? ik weet het net. Hè. Het komt, Het is, ik jerk wel eens van mensen die zeggen het is de allermooiste maar om op te zielen. ja, vind ik ook. Ik zou hier het liefste zielen. Het zoeken maar is ook een prachtige maar dit is echt een geweldige maar. Zeker dat die winners zijn inleidt. Mooier dan dit, zoals Joert. Maar wie krijgt 3, 4, 24 graden. Mooier dan dit wordt het En net. dan kerst de hele lengte van die Marques broeken. Ja, wat wil mij spelen. Hè. Er is net een scootje wat gelieerd is om Elehuizen of om Vleuzen. En dat zal ongetwijfeld mij spelen. Ze fine zelfs, de Zuidwesthoeken, hè? Ja, maar ja, die had ik een wedstrijd op Staren. Ja, ik al. Dus Ja. dat is wel wat dubbel. Maar het is net zoals Grauw, dat je hebt Grauw en Heerenveen bij Terhenne. En zo zit bij Elehuizen. Dus ja, zit op zich net een scootje onverbonden. Nee. Nou, en dan heeft vanmiddag de intocht van Jonne de intocht in Lemmer. Dus Ja. ja, het is ook altijd na de tijd. Ja, de hele- die prijsuitreiking komen net een soort skippers meer. Nee, dat is wel in die zin voor de organisatie wel heel zonde. Ja. En eigenlijk zeer het van de morgen ik al bij de routebespreking. Daar wien ik haast geen skippers. Nee. Het winnen alle bemanningsleden die het daar winnen. Hier hebben we het lemste scootje. Op een dealt tweede, vierde plak in het klassement. En Jasper Visser, die doet het heel best. Ja, zullen we wel wat meer slept hebben van het laatste slagje juster met Grauw naar de finish staat. Ja, Ja, dat, plakje Vlen. ja, nou ja, voor het klassement ben er voor 2 punten. Hè. Was er eens Absoluut, een ja. puntje Ja. in en dan is er een Grauw een puntje uit. Ja. En net dat ze voor de ambitie hebben om kampioen te worden, maar als ze er zat tegenbij zitten, is dat wel vergeten. En dat plakje, dat wil je net. En, Nee, dan telt elk plakje. ja, Elk ja. punt. Kan uiteindelijk beslissend wezen. Hier hebben we Akram. De nummer 2 in het klassement. Ja, want er zijn nog 4 wedstrijden, dus ja, weer langzaam zit ik wat naar het klassement. We houden dat klassement wel in de gaten. Er wordt een schema, hè? Nou, dan een dikke 3 minuten. Dus iedereen is zich weer aan het positioneren voor een goede positie richting de start. En de keuze voor of bij de pin onderin of bij het startskip, ja, die keuzes bij maken. Het is nu nog even de detailpositionering waar het exact zitten geweest. Als het totaal just maakt het op zich net zo volle uit. Nee, Naar dan, bovenin zit of onderin. Het is echt afhankelijk van de wien hoe die exact op elkaar stiert. Waar zitten de goede vlagen. Ja. Die zo op papier likken. maakt het net uit. Nee, Maar nee. had je op het wetter binnen en die wienvlagen vielen en sjoggen, ja, dan kun je daar wel een besluit toe nemen wat beter is. Ja, het enige dingetje wat nog is, de boventonnel is iets meer positioneerd richting de onderste starttonnel, richting de pin. Dat liekt het wat het qua te paarden wezen. Maar er zit ook wat meer risico in, dus in verhouding prima. Ja, Ljoutje weer al wachtje, die wacht het echt achter de startlijn bovenin. Vakje los om wat remmen. En om straks dan of als eerste of in de tweede lijn bij dat startskip te starten. Staat de Zuidwesthoeken, dat krijg ik die. Ja. En dan mooi gong Ja. oer de line. Ja, het zijn nog een laatste 2 minuten, dus ze moeten nog even geduld hebben. Het is heel verleidelijk als Ljout zijn om daar al te snel op snelheid te komen. En dat het gastje dan toch nog dicht gedrukt wordt en dan moest boven het startskip del. Maar dat zijn toch de zaken die strengst. Ja, dit is goed te trainen. Ja. Jouwer die wordt al oer de lijn, of nou ja, net oer de lijn richting Westerfield, maar wel onder de lijn wacht het. Dus de Ja. line wordt auszakkerd. Nou, zeg geluk dat er nog net 1 onderdraait. Hier heel mooi, hè? Er komt een heel in Nou bocht. kunnen we het heel mooi zien hoe ze onvaren komen Ja. richting die startlijnen.
Ja, Jouwer zullen we daar op De bakbord lezen. meesten willen toch bij dat startskip Ja, starten. daar bovenin. Bovenin. Ja, zo safe. Dat zal Jenna wat grauw. Lezen daar alweer wat zijn. En je boven Jenna wat komt er aan Ljouw toe. En nou ja, de Zuidwesthoeken komt daar vaak ook bij. Ja, dat is al. Ja, die ken ik vaak. Ljouw remt nog. Jouwer hier met alle gewaard van om nog een 50 seconden. Dat is nog lang. Om genoeg te remmen voor die ondertonnen. Ja. Zo ligt het alweer wat verder. Dat moet ze wel oprijden kunnen. Jenna Waard die al heel scherp zit op de startlijn. En daar komt Heerenveen weer boven. Die doet weer hetzelfde als Ja. ze krijgt. Er is dan net hier nog in. Jenna Waard zakt het nog wat. Maar die kan net de volle gang meiden met heel grauw. En grauw. Ja, en Zuidwesthoeken doet ik weer hetzelfde als ze krijgt. Ja, maar Ljouwt kan nog het gatje En dicht Ljouwert die zullen. kende tussen. Dat wordt heel krap voor de Jouwer. Grauw het positioneel mooi rond de onder zich. Dus die kan aan accelereren. Hier Heerenveen. Snits liet het ook wat heeft. Dat weer hem. Daar is het startschot. Sjoch een mooie line. Het is Individueel. individueel nummer. Ik moet noemen ze het net zien. Nee. En dat zeg ik nou nog altijd net. Nummer 6. Nummer 6 is vals. En dat is het Heerenveen. Ja. Zit bovenin. Ja, die ben ik alweer om. Ze ben al waarom, ja. Maar grauw liep het weer mooi voor te wijzen. Ik denk net dat het er nog steeds. Had ze dan weer om. Het is een marine. Ja, maar dan met de vlag ik naar beneden. Volgens mij had ze dan weer onder de startlijn binnen. Wacht, hing het er nog wel? We zien hier grauw. Dit een mooie start hier. Ja, die aan de water boven. Hier de water boven. Maar die had wat les van Grauw. Die had wat les van de wien die En, op die Grauw uit de zeilen komt. Huzum die gaat rode wien. Ja, die kiest de orenkoers. Die gaat door stuurboord de eerste stik. En dan komen ze aan bakbord bij de bovenste toon. Hoor. Nou, ik heb het startschip ook zijn vlaggen weer eruit. Dus het is alleen nog Heerenveen die het vals hier. In ieder geval valse start hier. Maar Grauw heel mooi voort en voor mij dat Snits daar. Ja, dat weten heel soort mensen net, denk ik, Gele. Maar daar heeft ik op grauw zilt, hè? Ja, zo en hier. Maar dat is alweer een aantal jaar geleden. Ja, toen we het jouw begang hebben we hier met Beert Minkschild en daarna zij ze hier met Douwe. Tot en met Hoeveel kampioenschap mensen mooi maken? 2. Aha. Ja. Nou, je zullen de keuzes al hele mannen die het al voordraaien is naar stuurboord. De Lemmer. De Lemmer gaat er achterom. Ja. Ja. Docht hetzelfde. Hier is ik nog hier die dat hetzelfde docht. Ja, dat is dus het Westhoeken daar. En nou ja, dit zal Heerenveen wezen hier onder in beeld. Ja. Die naar de vaste start onder de lijnkamer is en toen een stuurboord voortgang is. Doe dadelijk stuurboord. Ja, maar met name daar boven in beeld, dat is onderin het wedstrijdveld, dat je met name op bakboord heel heeg oppakken, Grauw en Snits. We hebben hier Grauw een stuk heger geleid. En ik wil het zijn, dat Tusken, die zit een beetje tussen Snits en Grauw in. Die zullen nog op bakboord. Dus die zullen aan ons stuurboord doen komen bij die boventon. Als je toch direct een tussenklap. Dat ze ja, dan naar je stuurboord gaan. Ik Hakrem, hier nog Hakrem net naam. leidt daaronder. Ja, maar die lezen wel echt wel een stuk leger, dus die zullen, als ik het nou zo net voor Snits en wat zijn en Grauw langs kennen. Dat zullen we direct zien. En ik de Jouwer, Ja, nou rode wien. Geen hoe stuurboord verder. Nou, en juist hebben we gezien dat de slag die
die net een vakkaar hier van de skippers, maar die ze niet gedwongen dwang moesten, dat uiteindelijk heel goed uitpakte. Waar wit bad het het werk. Het liep er op dat Heerenveen net al te volle verlen had. Nee, ze kon vrij snel onder de lijn wegkomen. Van met mijn gijp en dan kon zo sturen word ik voort. Ja, verliest wel wat, maar het is een mooi lang kruisraak. Dus het is nog net van cruciaal belang. Maar een goede start helpt wel. Absoluut. De start is heel wichtig, wat er heel tijd zijn. Zo je zal onder Zuidwest ook een Huzum lezen. Hè? Daar ben je sowieso achter zometeen bij de boventon. En nou, Het veld lijkt een heel lang uit elkaar. ja, maar nu wil alleen hoe stuurboord. En dat is op zich wat een langere klap richting die boventon. En dan pakt hem daar helemaal rioks in beeld. Dus daar zullen toch Akkerum en Snit en de Jouwer zitten. Dan zal de voorste Snit wijzen, daarachter Akkerum en daarachter de Jouwer. Deze truien. Ja, deze treien prachtig in beeld bracht. Heel mooi. Ja, en Snit, ja, die snijdt hem nou omheen. Die gaat echt richting die tonnen. En Akkerum en de Jouwer. Ja, dit is wel het oude Snits eigenlijk. Zat ik Snit zo goed en de oude erop zullen ze weer echt net te houden met deze wien. En dan snijdt er hem eraan helemaal onderuit. Dit is wel wien voor het scootje van Snits. Ja, maar ik denk alle scootjes doen het hier heel goed op deze wien. Ik het lemste Ek het scootje wat lemste. we hier zeggen. Ja. Ja. En je werd die truien, Snits, Ja. Akkerum En we en de Jouwer. krijglijnen nog alweer ja, wat parallel nu elkaar. Ja, En nu zoals toch dat Snits al in de lijn van Akkerum leidt. Jouwer leidt er nog een beetje boven. Nou, en die krijgen direct les van Snits. En dan komt er hoe stuur wordt heel vervelend doen. en de skierig zelfs Wet Grauw zit. En de klassementsleider. Ja, hier. Grauw heel safe. Mooi bovenin staat een bakboordklapje. En toen stuurbord ik mijn vrije wien varen ze nou ja, boven deze skip. Krijgt onder Snits en Akkerum die we krijgt zeggen. En Grauw zal daar bovenin helemaal rioks in beeld gaan strijden. Dat ben dan Ja. Snits, Akkerum en de Jouwer. En Twaard en Jonker dat meer wat zijn en Grauw. Ja. Die hebben Hier direct in beeld gebracht. Ja. En, Nou, Jennewald zit er ook weer mooi bij. ja, die zit wel wat in de tweede lijn. Als je Grauw kan aan, die kan vrij draaien en Jan Wout zult dan krijgen we wat verder matten. Maar Snits zo helemaal rioks in beeld en die leidt al boven Akkerum. Nee, je liekt het dat Jan Wout voorleidt, maar die leidt wat leger. Ja. Maar als het nou liekt het helemaal rioks in beeld, Snits die steeds heger kan. En dan wel boven. Ik boppen de Jouwer. Ja. Krijg lijnt parallel met Snits als leegste en die leidt nog aan als heegste. En die snijdt er mooi op richting die ton en dat is De eerste tonnen met zijn bakboord ronde. ja. En dan is dan de vraag, ja, zo, en qua hechte kist ik mooi zeggen, rioks in beeld. Die eerste zon, die vier zielen volle scherper ronde wien dan die fjouwer daar links in beeld. En daar had ze hem gewoon volle leger, daar is de wien volle westelijker. Dus ja, die mat ik verder. En dan is dan de vraag, hoe komt Grauw uit met Snits, Akkerum en de Jouwer? Is er nou ruimte voor al die treien die ertussen Snits verwacht zich wel dat hij als eerste eraan omheen kan? Maar dan is de vraag, hoe vier met Grauw? Die draait aan de bakboord en dan heeft hij ja, rug op voorrang ten opzichte van wat zijn Akkerum en de Jouwer. En dat zal de eerste 4 of 5 wezen. Ton hier midden in beeld. Ja, dat was de eerste bob in het beeld. Ja. Hè, helemaal links in beeld, die ben in tussen weer door bakboord. Ja, dat zal de Huzum wezen die daar op bakboord komt. Ja. Die winkt, denk de lemmer door de wien. En Ljout die er nog weer stuurboord doen komt. Die zal achter Huzum gaan en die zal dan voor de Zuidwesthoek aan naar bakboord draaien, verwacht ik. De vraag is wat tussen de ton al omkennen. Dat liep het wel op dat, of is ik net draaien. Maar ik verwacht wel dat Snits, Akkerum en de Jouwer en Grauw en wat zijn hier nog wel voor draaien kunnen. En ik gerne wat. Het hele peloton wat die bakboordslag wat verder trots had, die ben er gewoon jeder. En dan zit die Heerenveen echt wel, mij die valse start bij zijn voet die hoekingang. Dan komen ze daar wel heel beroerd bij, want ja, zij sluiten daar achterom. En dat is dan ook nog de mindere klap ten opzichte van de klap die het eerst naar Hele Huizenwest is.
Ja. Hier zo zo'n komen. Die Heerenveen helemaal links in beeld is. En Langwaard die daar nog stuurboord omkomt. Die zal daar nog ergens wat zien Zullen er willen. nog ergens tussen wollen. Ja, hier de Snekers. Ja, dan ben we haast bij die eerste bopperste tonnen. Ja, Dan is de vraag, is het snits of is het grauw? ja, dan wordt die draaien met voor de lemmer. En ik, dat zal drachten, denk ik, die daar achterom komt. Die moest nog vallen. Grauw had hem al regel uit, maar snit. Kerstnits ervoor. Ja, dat moet. Dat had we kennen. Ja, die gaat wel op 7, ziet iets verder terug. Iets meer rondte. Ja. Grauw nog iets maar in. Ja, dat rondte zat. Dat betekent dat, ja. En dan zoals het akkeren en de jouwer. Komen daar een stuurboord doen. Ja. Nou, die zullen daar naar tussen kennen. Nou, Nee, dan nee, kan nee, die nee. achter ons sluiten. Grauw die het gatje dicht houdt. Die wil echt net dat akkeren en de jouwer ertussen draaien. Dat zal ik net kennen. Snits als eerste om het tonnen. En de grauwsters op Akkeren, het tweede plak. akkeren draait hem eronder. En dan ben ik benieuwd wat de jouwer doet. Hoe komt u het maar wat zijn? Akkeren draait hem. En ik- Akkeren draait, ja. ja. En de jouwer. Wat doet de jouwer? Onder wat zijn. Hier de lemmer, ik er weer mooi bij. Lemmer. Ja, die kan achter ons lukken. Dan zullen we hier Jenne Wout die dan direct bij de lemmer draaien moest, maar toch wat in die smarge wino zit en net de gang rennen kunnen en dan juist al die schepen rennen erheen. Ah, knap dat Akram dan een gatje fine koer. Ja, en dan zitten ze er toch weer bij. Ja. Erik Jervin ziet iets heger. Voor Jenne Wout wordt het krabben om die tonnen te hellen. Ja, de jouwer die dan achter ons sluiten moest. Ik drachten, ik kon net een gatje vinden, kwam ik ook stuurboord doen samen met Jenne Wout. En moest ik achter ons sluiten. En Jenne Wout die het alle gewaarde om die tonnen te hellen. Dus dat het nu lijkt het heel knap. Ja, prachtig eerste cruiserak, hè? Bovenin, onderin, alles komt bij elkaar. Heel mooi. Leider. Heel mooi. Je komt zien, bakboord, stuurboord. Wat is de goede slag? Ja. Dat wel de mindere slag wie eerst richting het heidenskip stuurboord en dan Ja. mijn lange klap bakboord erheen. En dat pakte net goed uit. Maar van de andere kant, Ja. de jouwer zit onderin. Die moest wel helemaal achter ons sluiten. Maar zoals die aan de water herkent, die het gewoon wel voorin bij ziet, maar die het sappelen skip hem voorgaan laten moest. Hier nog wel de loerte erin voor de gijp. Die zo stuurboord naar de onderton en dan is het nou positioneren. Dus ze zullen wel voor de bakboord tonnen kiezen. Positioneren nu al in dat verderwijze rak voor welke ton dat ze straks gaan willen. Weer voor u net hield het goed te zien hoe ze om die tonnen kwamen. En dan zo mooi te zien, Jervin die dan maar een valse start. Liek eens even dat ze daar hoe stuurboord heel min uitkwamen. Maar ja, nou toch mooi in de middenmoot alweer zitten. En nou zoals het eigenlijk positioneren is al begonnen voor de keuze in het volgende cruiserijk. Een aantal die nog op bakboord zielen, die toen een hele huizenkant en een huiskant bij het test in beeld. Die zullen voor de bakboordstonnen kiezen en die varen nog eens op stuurboord al naar de gate. Ja, en die tonnenronding van die eerste bopperste tonnen
hebben we dus krijgt de achterdraag eerste Snits, tweede Grauw, drie Akkeren. Nou, dat is dan mooi dat de nummer 1 en 2 in het klassement zo dicht bij elkaar zitten. Op een vierde plek toch weer Watsijn. Die het heel goed die behalve Juster op het eigen wetter. 5 De Lemmer, 6 Huzum, 7 Zuidwesthoeken, 8 Jereveen, 9 Jerrewoud, 10 Jouwert, over de hele mannen, 12 Langwaar, 13 Drachten en we het jongen De Jouwe, die moest achter ons sluiten. En die luidt op het 14e plak. Kijk, mooi in het shot zien, krijgt ja de wien al dat Grauw al voor Snits leidt. Tenminste, absoluut jongen. Het is nog even lastig positioneren richting de ton, hoe het eruit komt. Maar al die skippen die voor de bakboord stonden kiezen, ben ik alweer weer omgegeven naar bakboord. En nu is het zien hoe hij die gate erin lijn. Dat is wel wat vervelend, want als startst, dan leidt die gate nou net precies op het plak. Dus toen kist van tevoren eigenlijk net bepalen welke ton of nou al had was. Omdat ze die gate daarna nou weer verplaatsen. Nou, wat duidelijk is dat Grauw weer hele goede zaken doet. Akkeren die iets meer de hele huizen kan kiezen, Grauw die iets meer voor 7 in de midden gaat. Dus die houdt controle hoe beide. Ja, krijgt Snits nou een vlaag erin, dan zal die als eerste gaan. Krijgt Akkeren maar een vraag, dan Grauw het bij beide. En ze lezen er gewoon voor. Dus je kan op beide posities en vrije win van achteren. Ze hebben geen les van skippen daarachter, dat is wel heel goed. Akkeren heeft toch wat les van die skippen meer achter, die zullen toch wat omheen gaan. Maar Grauw helemaal vrij in de midden. Als ze nog bakboord of stuurboord varen. Ja, wat misschien wel aardig is, we zeggen natuurlijk Snits, hè? Als eerste om die bopperste tonnen. Lezen ze nou op dit stuit eerste of tweede? Dat is even de vraag. Maar we hebben van de morgen ik bij Jappie Visser-West. Hij komt eigenlijk nooit op een routebespreking. Maar we hebben even opzocht op hem maar. En Andor die vregen hem hoe hij het in dit kampioenschap onsjocht. Wat turbulent, om het zo maar te zeggen. Ja. Ze nou nog hebben een paar mooie dagen en er zit een paar hele slechte dagen tussen. Dus ja, jammer. Ja, je bent wat een yo-yo, vond ik. Het begon min, toen een paar hele knappe resultaten met de herners uitzitten. En dan denk ik, nou, als ze dit vasthouden, maar dan op Starum is het weer niks. Hoe kan dat toch? Ja, als ik dat wist, dan hier ik het oplost. Onder de wedstrijd natuurlijk. Maar ja, ik won het even net. En dan, dan is iedereen, dat ik van tevoren ik al zei in een gesprek, dan is iedereen echt wel zo goed, dan heeft het echt pech. Dan komt er net weer bij. Hey. Nee, dan kist het wel beziekje, maar dan is juist dat de breedte gewoon het niveau tannaam is. Ja, zeker weten. En dan begin ik, omdat het achterin lijst en de herst net volle ruimtes, begin ik over de keuzes te maken. Dus eigenlijk wel wist van, nou ja, dit wordt niks. Maar ja, je moet toch wat proberen. Daarachter zielen wist zeker dat het misleidt. Misschien zit het even mooi. Maar meestal zit het die daar dan ik net weer mooi. Het scootje rint dan ik het goed genoeg. Want anders de rest heeft die problemen net. Dus het rint dan ik het goed en dan staat ik het fine kist. Ja, dan heb je hem op weg. Juster een vijfde plakje. Hier is dan weer een beetje een beter gevoel. Ja, zeker. Er zijn wat dingen onpast. Dit keer wij deze kampioenschap oorsbeen gang. Dus ik haal het weer een beetje weer omdraaid naar het voorseizoen. Zeg maar. Ik qua vakkeuzes en dat soort zaken. Ja, just een ronde beter. Ja, zeker. Jappie Visser, skipper van de Snekerpan. Dit ze krijgt wel als eerste om die bopperste tonnen te gaan, maar no tweede in de wedstrijd lieken te lezen. Grauw leidt op kop. Ja, het ziet een beter verder winstrak. Nu heb ik me iets meer druk en leidt er nou echt voor. En die had nu ook nog vrije keuze. Grauw kan kiezen welke ton ze echt pakken willen. Hier Sjoerd Hafland die al even achterom zit, waar komt die wie wij? Ja, die komt van achteren, maar dan is de vraag onder welke hoek. Is het onder de bakboordshoek, maar we een beetje vallen. Of is het onder de stuurboordshoek, maar we gijpen en dan een beetje vallen. Hier Huzum en Jennewoord onder in beeld. Die nog wat heger zitten. Ja, Snits die daar als tweede gijpt. Die zit nu in dezelfde lijn als Grauw mee. Dus ja, Grauw die in het verder winstrak de koppositienaam heeft. Ja. Dus de klassementsleider ik een kop in deze wedstrijd. Al 2 keer een overwinning behellen. En nou ik weer hele goede papieren.
Ja, dan komt direct alles bij elkaar in die gate. Ja, links in het beeld daar is die gate te zien. En daar is Grauno Hastentag. Ja, ja, En die zal dan voor de bakboord stonden kiezen. ja, zet de loerte eruit. Dus die loeven direct op, direct die snit giet de Ja, de loerte eruit. snits gaat de loerte direct uit, ja. Ja, die zal ik achter grauw omgaan, zal ik verwacht ik. Ze krijgt zeggen we Akkerum op het tweede plak. Dus even zien hoe die uit dit verre wie in zijn rek komt. Ja, daarachter snit Ja. zitten Akkermers. Zit Akkerum. Dus dan haalt hij het tweede plak. Ja, en ik kan nog wel even van welke tonnetje pakken. Ja, De die- Lemster zit daar echt nog. Die zit er helemaal bovenin. Ja, Dus- als die orentonnen pakken. Ja, dan mag je die als eerste. Zat is Jen, zal de Lemmer inderdaad die stuurboordstonnen kiezen. Zal Akkerum achter Snits omgaan en ik voor de bakboordstonnen. Hier is Snits. Die eromheen is en alweer in het kruisrek zit. Achter Grauw ongeert. Eerst een likje van de bakboordstonnen te kiezen. Maar we zien duidelijk ik dat de Lemmer de stuurboordstonnen pakt. 7 tegelijk met Akkerum eromheen geert. Pieter meter hier. Ja, is het Westhoeken de toch die daar achter Lemmer omgeeft? Helemaal. Ja, is het Westhoeken hier achter Lemmer om en dan is het wat zijn die achter Akkerum omgeeft voor de bakboordstonnen. Ja, Akkerum en Lemmer 7 tegelijk. En dan dus Zuidwesthoeken. Toch, ik krijg nog voor wat zijn. Ja, De Huzum. dus hem gaat dan achter wat zijn om. Daarachter kwam Jennewoud. En Jerveen koos voor de orentonnen. Die gaat achter Zuidwesthoeken. Ja. Maar dat zit nog heel dicht bij elkaar. Ja. Dat kan ons nog alle kanten op. Jou het zet nou de draai in. Ja. Dus dan noem het zien. Ik zeg maar de laatste fjouwer. Helemaal al lang waren drachten en de jouwer. Mooi ook over die drachten nog voor de stuurboordstonnen kiezen zullen, verwacht ik. Dus daar is binnenste binnen. Nou, meestal kiezen we ook voor die bakboordstonnen, dus eerst richting het heidenskip. Dan waren die er wel wat een vervelende ronding door. Die lijkt dat die wat onder de hele mannen komen. Ja, dan kun je beter wat remje en erachter blijven. Heel mannen. Heel langbaar. Ze lieten best wel een godsa vallen zo lang waren richting die ton. En ook in dat hele stuurbedrag is nog dan in die smarige wien. Of doe maar het zo goed wees dat er qua hechte uitzielijk is. Maar dat had ze nou al na 8 dagen ik dan net zien dat ze dat kennen. Ja, hier is het dan onder de hele mannen met een vak. Ja, dit is wel Dit is net goed. vervelend, ja. Ja. Ja, nu draait het waarschijnlijk uit ellende. Ik draai ze maar voort naar bakboord. Ja. En dit had... Ja, en de nummer 1 En dat- van Juster, die leidt nou laatste. Ja, hè? ja, Ja. ja.
Ja, juist er net een goede start en dat pakte heel goed uit. Je op zich best wel een... Oh, met de pen wint het best. Ja, daar wint voort als onderste. In principe moet dat altijd een goede start wezen. Zeker met wat ze juist snel had, dat ze echt wel rennen. Dus ja, dan dat hier wel oorzaak pakken kind. Of misschien wel Marten. Zeker omdat het net daarboven zit en die koer dat bol. Ja. Drones in de loft. Ja, en wat grotere drones. En wat grotere drones. Heerlijk. Nou, je ziet het hele veld de ruddelkok in. Zo'n skippen hier over stuurboord. Die grauw voorop en snits erachteraan. En ja, de rest die hoe bakboord is voortgang is richting Elehuizen. Nou, lang waren die inderdaad, maar uit ellende voordraaid is. Achter die hele mannen wij en nou ja, de bakboord stonden pakt had en echt door de wingang is. Wat die auto, wat die in hier. Ja, grauw gaat ik al wat rode wien. Ja, Gaat nou oerbakboord op die tonnen aan. ja. Ja. Ja, dan hadden ze daar waarschijnlijk goede windsjoen, maar die windsjoen wordt westelijker worden. En dan hopen ze dat ze in één keer die tonnen aanrennen kunnen. Ja, dat zou wat letter in de midden wezen, het Jan Jongman van Moon zijn. Dus Ja. Akram die al eerder gaat, dus dat een aanvalslag op Snits. op Snits. Ja. En Snits kan nou eigenlijk ook nog net draaien, want dan is hij in de smarge weer van Grauw, dus die mat wat verder. En dat is wel, ja, de baan leidt erin vrij rom, wedstrijdwetter leidt iedereen. Dus doe kisten met twee klappen rennen. Dus een lange stuurboordsklap of bakboordsklap en dan vervolgens met een orenlange klap kist in één keer naar de tonnen. Voor de wedstrijd is het vaak wat mooier dat het wedstrijdwetter wat sneller is. Dat het net in twee rakken rennen kist. nee, dat er wat vaker Ja. klust worden moet. Ja. Ja. Dat is wat vaker een keuze, maar het keer nog wel. Of, Ja. En ook in iedereen het al wel vrij zielen, maar lange klappen, dat draait gewoon minder. Dus dan is er minder kans om wat in te hellen. Maar aan blijven benijd hoe de lemmer uitkomt. Hè. Ja, het die oren tonnen pakt, Ja. daaronderin. Ja, Dus dat is nieuwsgierig om te zien. ja, Heerenveen hier die oren tonnen ek. Die gaat iets verder terug dan de lemmer. Ik goed te zien dat er wel wat wien stier, want dat weer een beetje de angst dat er wien wat voortvallen zo, omdat het toch wel een stuk warmer is als de oude dagen. Maar is dit mooi wat wien. Ja. Zo het mooi, Heerenveen die het door de wind gaat voor hele huizen en dan met stuurboordsklap richting die boven tonnenwol. Lang draait ik. Ja. Heerenveen zie ik wat meer de kanten van de mar op. En Langwaar kiest er echt voor om in de midden van die mar te blijven. Zuidwesthoeken, Juste er heel mooi bij en ik joe het weer mooi erbij. Is ze krijgt als vijfde om die kwam die in die gate. En Auke de Groot hier ook al een paar keer zijn, hè? Die Lietse wetters, dat vindt er eigenlijk net zo leuk. Nee. Hij zult liever op dit soort mannen. Nou, Grauw zal die bovenste tonnen net hel, zak ook dat zak goed shop, Nee? want dan, nee, dat zullen ze net in één keer rennen kennen. Wat ze wel heel goed doen is binnen de ton blijven, dus wel controle over het veld houden, dus Lemmer en Heerenveen en in die hoeken net de 4 voor erin letten. Nou, daar zullen ze echt voor langs gaan. Maar Snits is vol letter draait, kan die dan wel in één keer de ton? Ja, dat hangt er wel vanaf hoe die wind er dan vanuit die heidenschipshoeken hoe die komt. Ja, dat is Als Snits. je Snits kan wat vrijer varen en die had voor het klassement net zoveel te verliezen. Nou, Grauw, ja, is dat wat berekenen. Die mag gewoon bij die eerste 3 of 4 blijven. Dan is dat net zo spannend. Snits zal echt voor overwinningsziel gaan. Nou, als ze er nou vragen is, dan zeggen ze, die skippen zal ik er. Nee, we zullen net naar het klassement dat we ons zielen binnen. Maar dat gele dobbelstuk skippen, dat is dan net zo. Nou, letterlijk tijdens het zielen hebben we het net van. Nee, maar hij is het in achterhollen ja, toch? Ja, je wist hoe het ervoor staat. Ja. En dat zal naar de 1, 2, 3 wedstrijden nog net zo wezen. Maar nou, hè, dit ben de... Ja, dit ben de finales. Hè. Je gaat het om als het nou
En er wordt gewoon geen dikke punten op rennen. Dus er moest er gewoon bij zitten. En dan natuurlijk gaat wel grauw controle haar lemmer. Als je bij lemmer treedt en mijn lemmer erachter, Ja. dan twaat mijn lemmer ervoor. Ja, Of Akram of Ja. een van de Jennewaard. concurrenten. Ja. Ja, hier is Lemmer vierde in het klassement. Of deelt treden vierde in het klassement. Mooi, Jennewaard. Ja. Nou, die ging je wel voor Akram los. Maar je ziet wel grauwe links in beeld die alle controle nog had. Ik hoor de lemmer. Akram die echt wel met die tussenklap wat ouderlijker te zakje. Want ik verwacht dat Jereveen die hier achter de lemmer zit. Daar echt vol langs kan. En daar zie je het midden in beeld. Een grauw die daar op bakboord zit. Daar komt op stuurboord de lemmer aan. Precies midden in beeld. En Akram die daar op bakboord komt. Werd de lemmer dus voor Delgeert. Ja. En Snits hier helemaal links in beeld. Ja, die liggen die bovenste tonnen wel aan te kennen. En hoe komt dat dan uit met Grauw? Dit nog een klap maatje mat. Ja, het is, de Grauwste zullen dat vervelend vinden dat ze de eerste plak misschien kwijt binnen. Maar echt prima als ze maar voor Lemmer, Akram en Jennewaard blijven. Dat ze misschien dat ze net direct zeggen, maar dat zou ik wel. Ik zou dat wel prettiger vinden als ik in daar op het schip zie, omdat je daarvoor blijft. Nou, je ziet de boventon vlak voor het kopje van Grauw. Dus je zult direct draaien in een stuurboord en dan gaat de stuurboord naar die tonnen daar. Dan zit ik geen risico nemen om hem daar nog voor snits te draaien. Weet ik net precies wat de afstanden wie en hoe dat uitkomt. Maar daar zit er net al te veel risico in nemen. Afstand liever wat kwarter het Grauw nog had tot de tonnen. Ja, Maar ja, ze moeten met het hele schip voordeel. Dus er moet wel referentiekader in de achterkant van het schip. Dat de roer en het helm houdt, moet er echt van ons kennen. We krijgen hem net geweldig voor stuurboord uit. Net zet hem hier wel vrij rommelig het. ja, mooi om te zien hoe ze heel verschillend op die eerste tonnen aankomen. Ja. En bakboord het voorrang op stuurboord. Ze is Ja. nog maar een keer. Ja, ze gaan er al achterlangs. Ja, Het ze sturen we draaien. del, scoort Ja. wordt vieren, gangje Ja. meidje. Ja. Ja. Wat Grauw. Accepteren ze dat Snits nou de eerste plak pakt? Ja, nou ja, wat ik die in had natuurlijk, hè, als het 4 ziels, dan ziels de volle meters. Dus je bent binnen de ton. Als controle op het veld, ja, dan kennen wij iemand die het wat verder gaat. Dat is net dat die er voordeel gaat. Voor de wedstrijd mooi. Ja, het is heel mooi dat er strijd is om dat Nou ja, eerste dat bedoel plak. ik. Hè, dat ben wekselingen, dus dat is voor de wedstrijd Ja. altijd mooi. Snits in Groutwa. En dan, daarachter. Het liekt de lemmer te winnen. Maar dat zien we dadelijk zien. De voorste twee die gaan dadelijk om die spreader heen en zitten dan alweer in het Vardewiense rek. Dus dat alle oorenscootjes nog. Ja, en die hebben ook een gatje, hè, naar de nummer 3. Ja, dat gaat heel duidelijk. Ja. De lemmer die in de gate eigenlijk met Akram als het ware om de tongang, waarbij Lemmer voor de stuurboordstonnen koos. Maar ik Jereveen ligt er een hele mooie slag te dan. Ja, als je dan nog in het die vals wien en achter ons sluiten moesten en nou hier bij die voorste 5 zitten. Ja, die liep je echt achter. Die zullen hem direct draaien in de lijn van de Lemmer. Zeker dat Akram dat gatje wat even let. Die wacht je nog even op wat zijn. Dat denk ik je met witte kapje links in beeld. Daar moeten ze net onderlezen. Ja, wat zijn. Dan is even de vraag dat ik nou rond is voor Jereveen. Nou, die draaien maar onder. Het zal rap draaien. Want die, Ja, Akram komt er om. dat is goed in de zone. Nou, Jereveen lijkt vol, dus dat is prima. Dat is hartstikke mooi. Lemmer gaat als strijden om het tonnen. En dan wat zijn, dat is echt zien dat juist terecht wel een incident weer, dat ze er weer volop bij zitten. Als nummer Zodat dan de drukwest hebben van het thuiswetter.
Nee, dat ding. Het was eigenlijk Nee? een hele lastige wedstrijd. En dat eerste cruiseraak, ja, dat ging wel terug. Maar ja, wat Rinus ook al zei, maar je uit ellende bij me voordraait, dan ben je eerst boven. Ja, dat is eigenlijk net een heel goed cruiseraak dan natuurlijk. Heerenveen en Akkerum 7 tegelijk. Ja. Ja, Akkerum die wil wat uitzakken. Met die vorige Ja. trokkomslijn die nog een stredden. Ja, Toch met die tussenklap. nou heb ik hem als nummer 6 op scrum. Ja, ja, die zit ik echt achter Heerenveen. Dan is het best ook in Huzum. Dan zal er een woord bij lezen. Zuidwesthoek en nummer 7. Huzum 8. Ja, dit is dan verder weer wel weer opmerkelijk. Hè? Snit die toch echt als eerste weer een grauw die ja, er gewoon bovenlangs gaat. Ja. En ze krijg ik al. Ja, ik ben bewust dat ze direct gijpen naar je bakboord, dan is het clear. Huzum met eromheen. Ja, dan wordt die West-Krabi en die tonnen te hebben. Ja. Eerst cruiseraak ik al. Dit is ook nog dwars uit, als je zult wel heel leer. Ze hellen het wel, maar de gong in er al wat uit. Ja, door de keurig. Je bent niet in de wat, dus onboord zag je dat dus. Best er een mooi om de vakkeloerterrassen in te zetten. Daarachter de layouts. Volgens mij zeg ik daarachter de Jouwer. Dat is Olfde, die toch wat naar voren komt. Heeft hij wat ophellen? Ja. Ja, die oude, ik weet net dat dat goed gien is gekregen. Die had hem er wat tussen zetten. Ja, Ken dat? dat is in dit geval onder Jouwer. Ja. Die mij bepaalt dat het goed weer. Jou draaide minuszone volgens mij. Correct. Op het randje van de zone. Maar daar meest naar de Henry. Hier de jouwe. Zoals de graag achterlangs. Zoals tenminste niet ik onboord dat de Jouwer graag achter het helm houdt van de Jouwdel wel. Dat ken het, want dan zit het als eerste gijpen wel naar stuurboord. Maar dat slagen net zo nul wol kennen. Dat ken ook net omdat wel om die spreader heen maar. De Jouwt snijdt hem kwart om. Achter de jouwe weer dat drachten volgens mij. Ja, dan een hele mannen. En dan En dan lang war. Ja, nou, dat kost een beetje bij die ondertunnels zien dat dat net een Ja. heel sterk cruiseraak wordt zo van lang waren. En met name de meidjes met het aansnijden van die onderste tonnen. Dat zal Inesmarg winnen en onder de hele mannenlijn. Nou, dan moest dat cruiseraak in, dan heeft gewoon een. Maar dan kennen we een tussenstand, Jan. Maar ze krijgt bij die heeste tonnen snits op het eerste plak en grauw op het tweede plak. Draaien de lemmer fjouwer wat zijn zitten weer heel mooi bij Joet. En 5 na een valse start, dochs naar de vooreind het Heerenveen. Op een zesde plak leidt nou Akkerum. Zoon is de Zuidwesthoeken, 8 Huzum, 9 Jennewoud, 10 Ljouwert, Olve de Jouwer is dus op schoot van het laatste plak naar nummer 11, dan 12 Drachten, 13 de hele mannen en 14 Langwar. Nou, en in dit vierde rek liep het grauw weer hoe snel heen te gaan. Ja, toen ze nog bij de stuurboordlijn, dan is er inderdaad doorheen. Dus bij de gijp aan, dan is er bij de bakboord. Nou, en grauw leidt er al wat voor. Als het zo bloed zoals het is, dan zal het net voor de stuurboord stonnen kiezen en grauw voor de bakboord stonnen. Dat verwacht ik. Als grauw er nog voorkomt, dan heeft die keuze en kan die beide dan. Heerenveen die hier mee onder in beeld met de Zuidwesthoek in. In een klein sluit. Ja, hij bijna net zo vol hoor. Tenminste nu in dit geval sowieso Heerenveen nog net, maar kan hier net zo vol aan de wand. Die zullen een beetje heger kiezen willen. Die zullen bij wel wat zijn ongesluiten willen.
Mooi zien, heel Lemmer die gewoon een eigen koers kiest. Midden van het beeld, aan de bovenkant. Hier, Ja. Nou, ik krijg ik wel een beetje noodgedwongen koos voor de sturbord stonden, maar ja, ik moet rennen, dan is dat ook prima. Dan word je gewoon lekker vrij zielen en dan... En dan pakt het best aardig uit, hè? Want ze Ja. kwamen als vijfde om die eerste boppenste te tonnen. En nu ze krijgen als derde om de tweede boppenste te tonnen. Ja. Dus, Ja, om de Sjen liep het dit wat saai, maar als het zelf Fjärde Wind Ziels bent, dit ook wel prachtige rakken. Ja, want Fjärde Wind zit een heel soort in, maar zeker dat het er mooi in leidt. Maar die gijpen, nou dat zoals nog ook een grauw en snits. En snits leidt bij die bovenste tonnen voor. Links in beeld, zo grauw, nou die er nou echt wel, nou mast het leert 3 Sjen, maar die leidt er echt wel 2 scheepslengten voor, zodat het likt. Dit beeld wat vertekend wordt, snits die weggijpt is. grauw afsnits 1 en 2 in elk geval in deze wedstrijd. En we gaan even naar onze meesken op het wetter. Want we hebben natuurlijk boordjes op het wetter met onze radioverslagjouwers die het verslag doen. En in dat boordje zit ik Jaap Jongsma. Vorig jaar nog adviseur op het scootje van het Heerenveen. En nu dus analist bij Omroep Friesland. We hebben contact met Jaap. Jaap, wat vind je van deze wedstrijd op nota? Hoi Geertje, fantastisch. Dit is echt wat scootjes heel mooi maakt. Het is promotie voor heel Nederland, maar vooral voor Friesland. Het is skitterend waar om te zien. Ze hebben er een prachtige gate in. En dat maakt het verder Wienserak ik minstens zo interessant dan het cruiserak. En je zag Jirik, nou krijg ik bijvoorbeeld de Heerenveen hier een koeltje. Lemmer die weinig wien. Er zijn dus best wel wat drukverschillen hier in het veld. En daar kan je weer een heleboel voordeel van meenemen. En wat grauwe en snits door ervoor in is ik fantastisch om te volgen. He, ze gijpen heel vaak, dus het houdt ook in dat de kansen binnen. Maar het houdt ook in dat het ziekje is, waarom is het drukst niet vooral. Ja, en het maakt het ik net vreselijk volle uit welke tonnen als nimst hè, in die gate. Nou, je zeggen nee, dat is zo. Ik vond de linker vanuit het perspectief van verder wien wat grauw, nou waarschijnlijk werd door vond ik wel aantrekkelijker. Ze krijgen in elk geval. Wat je wordt zeggen dat bijvoorbeeld Pieter dingen een tussen of een middenklap in het kruisrak en dan zie je dat Lemmer die gaat helemaal links de hoek in. De andere 2 gaan rechts de hoek in en wie die middenklap die is net op zijn voordeel. Want die wal die loeken wat. Dus Pieter heeft je de aarde wat skeren op aan. Ja, en de oren die, nou, hier en daar even een plakje wixely. Waar zoest nou die yield op inzet, op grauw of op snits? Nou, grauw hè. Die het op dit moment, ja, die het wie nou weer in de zeil. En de snits die gijpt nou krijgt weer over stuurboord. Nou, dat houdt in dat ze waarschijnlijk ook de linker tonnen pakken vanuit het Verwien eegpunt. Nou ja, en grauwe is wel lekker 4 voet als ze krijgt. Hoewel snits hem natuurlijk, ik pakt het, dus het cruiserak wordt wel interessant. Maar grauw het wel een gotje. Nou, dat is duidelijk. Dank wel, Jaap. Bedankt. Jaap Jongsma dus, verslagjouwer op het wetter. Zit er middenin, ken de wien vielen. En ken ik Sjen Wet dus de betere slagen lezen. En die lezen net midden op een marsaar. Nee, zeker een cruiserak net. Maar wel mooi te zien wat voor vader in wie zijn raak grauw je krijgt en een ziel had. En die kwam als tweede om die bovenste tonnen. En ze lezen nog echt, nou, volgens mij wel meer dan 100 meter voor snit. Echt wel prachtig Fjärde Wind raak die je zielt. Indrukwekkend. Ongekend. Ja. Ja, het verschil is duidelijk te zien ik op dit beeld. En grauw die er alweer omheen is. En snits die de draai eens nog wat inzetten had. Ja. En dan is dat verschil wel heel groot. Snits kiest ik voor diezelfde tonnen als grauw. Ja, wel mooi zijn als het in dat Fjärde Wind raak zo mooi dwank is. Dat is wel. Het lijkt het vaak naar Fjärde Wind hebben we hem bekomen en wij kleermeidje voor het volgende cruiseraak. Maar hier is echt het verschil meidje. Want ja, ik verwacht net dat ze dit wel goed meidje in dit komende cruiseraak. Het verschil is volle groter als ze krijgen. Ja, ze ben er ook nog net. Nee. Nee.
Want hier gaat net snow om het tonnen. Maar, toch met het klassement, ja, wordt het wel heel dreig. Weer een grauw, prachtig gewonnen wien. Nou ja, wat Jaap ik zei, prachtige omstandigheden, prachtig zeilend. En nou gaat pas de nummer 3 om die tonnen. Ja, dat is toch wat zijn. En wat zijn we? Ja. Dat Klaas van der Meulen het wel geweldig doet. Lemmer die toch wel een hele huizenkant ziet. Wat echt een soort plan heeft. Soort verlen. Ja, Ja, dus kies nog echt voor die bakboot tonnen of kies ze nog grijpen? Nee, ze kiezen voor die bakboordstonnen, liep het mij. Heerenveen is dit. Nee, Zuidwesthoeken. Aha. Zien we Meindert de Groot onder vak zitten. De zoon van Auke. Zullen dan ook een prachtige Vjardewiense rak. En dan laat Zuidwesthoeken nou op het 4e plak. En dan verhoort het erin dat Vjardewiense rak best wel wordt. Ja, maar dit zal Heerenveen wezen. Daar achter de Lemmer pas. Dan is de lemmer 3 plakjes uitzakken. Ze kiezen alle jaar nou voor die bakboord stonden. Ja, dat betekent ook dat de gate er net goed in leidt. Nee. Grauw is al wat rode wing in. Ja, maak het een tussenklap. Die zal controle houden wel hoe het veelt. Ja, kun je dat even uitlezen, Gele? Die controle, hoe doe je dat? Nou, dat je in ieder geval tussen je chinstandersbuwen en de tonnen bij je hinnematten. Nou, daar zit ze nou zo'n zich positioneren, daar positioneren ze zich dan tussen. En als je zelf helemaal een hoek in geeft, ja, dan kist de controle wat kwijtraakt. Je doet dus gewoon tussen de tonnen blijven als het ware. Of tussen de tonnen en die chinstander. Dan heb je een hele soort chinstanders. Dan is het wel mooi dat ze alweer achter je oor komen. Lennart Huzem die volgens mij de stuurboot tonnen gekozen heeft. Ja, Akkerum die is als zonde om die tonnen in. Die is weer een plakje naar achteren schoot. Ja. En Huzem kiest als enige van de stuurboot tonnen. De Jousters. Dat Drachtennek lijkt het mij. Dit is de jouwer. Plakje voor plakje komen hier wat naar voren. Hier een oersjoch. Lang waar. Van het laatste plak al. Ja, ik heb jou erin, hè? Heb jou erin halen. Ja. Op mijn protestvlag op de Ljouwert Lauwert. een protest. Dan zul dat bij die situatie West hebben bij de jouwen. Want ik zie er nog een protestvlaggen. Dat het scootsie die ter de tonnen krijgt ronde. Dat wie de jouwen? Ik weet net zeker. De Jouwer Wiederland. Dit is Drachten. Daarachter Ljouwert. Zie, hier is Ljouwert, mooie vlaggen. En bij die orentonnen, bij de stuurboordstonnen, daar weer de vlaggen te zien. Hier is de rare vlaggen van Ljouwert. Wil dan de hele mannen wezen. Ja, hartstikke toos. Maar we hopen dat dadelijk nog even goed zien te kennen. En dat grauw de wien, dat die wien toch wat draait is. Want het lijkt het nou wel dat zij met dat korte stuurboordklapje toch in één keer wel naar die boventon kennen. En de wien toch wat, is wat draait, is al wat westelijker worden. Ja. Dan zei ze van verlees die tonnen maar een beetje. Ja, maar ik snit zijn daarachter, die gaat in dezelfde lijn mee. Oh, zo ben ik al ondergang. Ja, dit zullen gate-tonnen zijn. Ja, dit is de gate-tonnen. Want er zit net een gele pet op. Nee.
Nou, de spreader hoe je op zich net te verslepen dat uit de boventon niks meer doet. Dit is Drachten. En hier werd de kop van de wedstrijd maar grauw. Hier vooral. Ja, er wordt nog wel wat te slaan. Hè? Zeker als die wind dan wat draait, dan zit ze aan de goede kant. En in wezen koest dat via de wind al sjen. Want die via de wind koest al verschil meidje. Dat kan je net alleen omdat je sneller rennen. Dat had ik de meidje. Dat die wind gewoon aan de ene kant beter wie. In dit geval door waarschijnlijk hoe stuurboord via de wind. Ja, en dan wordt hier... Ja, dat wordt. ja, In de middenmoot. ja. Moment tussenklap. Maar je gaat nog toch weer de stuurboordsklap in. Het is zo dan dat die wind draait. Het is net een goede klap wezen. Dus dat is een kwart klapje wezen. Maar wel mooi aanvallend. Ze gaan er net om bij achterom. En toen nog zaak om plakje voor plakje. Had ze worden wel naar voren te gaan. En deze wedstrijd jouwt wel rond. Andere optie waarom het grauw zo gauw door de windgang wie is, omdat die wind toch wat draait weer, dat ze stuurboord ook net verder koen, omdat het gewoon wal weer. Nou, mij ik wel door de wind, want we er nog helemaal links in beeld zorgen, daar lezen de boordjes van de taskpagers ook al. Daar komen de schepen uit, dus dat is ik draaien, dus dat is echt wel draaien voor de wal. Grauw nummer 1 in de wedstrijd. Op wij naar de hoogste tonnen in het cruiserek. Ja, en wat misschien wel aardig is om even te vermelden. Grauw heeft een heel betoefde bemanning. Ik al jaren bloed dat. Nou ja, zo ongeveer gelijk. Maar een van de opvallendste gezichten bij die bemanning van Grauw is dat van Frits Doop. Dat is een ijshockeyer. Het is een echte Grauwster. En hij ijshockeyt altijd bij de Jonas Flyers op het Jereveen en ik in het Nederlandse team. En zo. Maar het oude seizoenkamer uit voor Heijs Den Haag. Komende seizoen komt er weer om bij de Flyers. Maar hij is van doel om eerst nog kampioen te worden met het scootje van Grauw. Want het scootjeszilm neemt een heel groot plak in zijn leven. Ja, zeker. Het ijshockeyseizoen is vanaf september tot en mei, zeg maar. En daarna begint ik al de voorwedstrijd en de trainingen van het scootjeszilm. Wat vind je toch zo mooi onder het scootjeszilm? Nou, het mooiste is dat ik gewoon een teamsport is. Hetzelfde wat we een beetje met ijshockey hebben. En ik ben er wel een beetje mee opgegroeid. Je bent altijd in het bestuur zitten van Grauw Scootje en bij de SKS. Dus dan wil ik al een beetje als jonge meenemen naar de wedstrijd. En je dan een keer de kans krijgt om een keer mooi te zien, nou, dan wil je dat ik wel eens een keer ervaren. En vind je dat zo leuk, dan ga je gewoon mooi. Ja, en dat is juist ook natuurlijk ook naar het kampioenschap, naar het klassement, want dan ben je een echte sportman. Wat denk je dan? Wat ik denk? Ja? Dat moet ik gewoon pakken. Wij worden gewoon kampioen. Ja, dat is mij nog voor jouw wedstrijd te gaan, daar ben je toch zeker van? Nee, je moet gewoon zeker van je zaak wezen, vind ik. Dus een beetje zelfvertrouwen erin, hè, dan hoop ik en worden we kampioen. Ja, ze zijn mooi aan op paard. Want ze lezen in deze wedstrijd ik weer op het eerste plak. En dan doen ze zelfs hele goede zaken voor dat kampioenschap. Grauw dus nummer 1 in de wedstrijd. Snits nummer 2 in de wedstrijd. En dan, ja, waar luidt er treien? Is dat nog altijd wat zijn? Of wordt dat het Jereveen? Of misschien nog Akrum of de Lemmer? De rest ook zou ik nog kennen. De spanning zit wat meer daar. Net zozeer om dat eerste plakje in dit rek. Nee. Grauw kreeg wel een stuurboord even een vlaag van voren. Dus ze moesten even bellen. Dat betekent wel weer maar een kwart stukje dat ze hem nou op bakboord waarschijnlijk hego pakken kunnen. Dus net zal ik nog een klapje maatje maar naar die boventon en dan maatje ze nou wel een gordje. Grauw bedoelst. Ja, die maakt het echt nog een gat. Ja. Misschien als net met hem zak goed krijgen dat ze nog een keer naar die boventon kunnen, maar dat verwacht ik net.
En dan ken ik het kwaste paardzielen en als je erachter ons zielen, dan maak je toch altijd krijgt een vierde om uit die smarge winter blijven. Nou, het kwaste paardzielen kennen, ja, dan maak je de minste meters. Duidelijk te zien hier dat Grauw nog altijd voorop leidt. Ja. Dus die kan wel verst opschreeuwen. Ja, daarachter wordt het wel. Daarachter is, nieuwsgierig. is het wel nog wel strijd, ja. Dat is nog net bezield. Mooi beeld zag vanuit de drone op het scootje van Grauw. Mooi te zien hoe ze haar koers kiezen. Ja, net moest inderdaad nog een klapje meidje. Nou, op bakboord weer er wel heeg naar die tonnen hadden, dus dan moet ze nog even een stuurboord vervelend klapje in, want die is dan leeg en qua gevoel ziel ze dan alleen maar om. Ook is net zo'n lang eind, maar daar komt De lemmer, denk ik. de lemmer wezen. Zult hij een monsterachtig cruiserak, want verder is rak weer net best. Die nou zakken naar 6 natuurlijk. En dan kun je hier nog niet een keer misschien een treden plak. Met Dat ze nog treien? vol Ja. wat zijn kennen, want die Ja. zullen er over stuurboord doen komen. Dus net gaat er nou omheen. Het lijkt me echt de lemmer. Ja. Vestersfeestje hoor. Ja. Ja, daar is gelijk in. Nou, is juist ik trouwen hel het loert het eruit en dan weet ik net dat ze die er weer in zetten. Ah, even in de gaten houden, want dat zou betekenen dat die wind draait. En dan wordt het. Hier Albert Visser voorop. Grauw zult zonder loert naar beneden. Dus als je maar even uitwijken voor die onderwinsten skippen. Maar de wind draait, want de stuurboord klappen in het cruiserak is gewoon minder. Hoe ik al zei. Ja, en ook is het stuurboord ja, een beetje romwind naar beneden gaan. Ja. Dus werk aan de winkel voor de. De commissie moet even aan de gang. Die moet aan de gang. De lemmer is intussen... VVDH. De jouwer. Oh, is het mogelijk? Het op nummer 4 lang. Ja, die kwam heel beroerd uit het eerste cruiserak bij. Maar de Zuidwesthoeken is nog wel vierde. Die houdt staan. En dan de jouwer nou op nummer 5. Ja, nou, dan komt ze die wind draait. En het, En waar binnen dan wat zijn en het Jereveenblum? ja, die zit in die klap van, die zit nog een hele huizenkant, dus die moest nog stuurboord erbij komen. En met name wat zijn het een heel soort verlen. Ja, de Veensel, die moet er achterlangs, die zit in die stuurboord, in die midden stuurboordklap. Ja. En dat deelt ik. Och, die ben een heel stuk uitzakken. Ja. En waar komt hier nog aan? Akrum. Akrum. Ja, die Wat gaat vaart die naar paddenroute? Ja, die gaat boven de spredderdel. Ja, die winnen staat draait. Dan is de wien enorm draait. Nou, dat kost via de win als Jen en Grauw die daar optimaal van profiteert heeft via de win. Aan de binnenkant blijven. En ik, nou ja, lang waar, die voorrang een waardeloze cruiserak zielde nooit in één keer van Ja. 10 Alven naar plakje Zaan. Net een leeuwen. Hey, dit smiet die hele volwaarder trommelkoor. Ja.
Maar met name Heerenveen, Akram, die... Dat wat binnen zijn slachtoffers. de slachtoffers Ja. van dit... En die ziet het zo mooi voorin. Zo'n Heerenveen en ik. Dan val starten en dan kom je er zo mooi bij en dan heb je mooi te krijgen. Ja. Wat zal er een krachttermen broekt worden of valt het wel een beetje te? Ja, het zal wel wat afvallen. Ja, toch niks meer. Nee, dat is zo, maar ik kan me voorstellen dat is verschrikkelijk baalst. Pieter ik. Ja, dat wil nadeel als je binnen zit. Hè. Dan krijg je wiener helemaal vielen. Nee. Maar ja, dat achteraf ook heel veel redeneren natuurlijk. Hè. Grauw die het in dat vierde in zijn rak. Nou, echt aan een uur is. Dus dat moet ik erover komen. En dan, ja, die stuurt die wien wie gewoon roemen uit, misschien wel naar het noordwesten. En dat betekent dat die bakbots klapt naar boven, het eigenlijk volle beter water. Ik ben helemaal een protestvlaggen. Ja, dat zal dan in een situatie met Grauwe, met Ljouwtwest, hè. Ja. Als In je dat Vaderwiense rek zitten ze heel dicht bij elkaar. Ja. Dat daar is misschien iets gebeurd. Maar wel een heel lijn lezen er ook achter, die hele mannen. Ja. Maar we kennen een Stoan Jan. Dat is wel eventjes van belang, denk ik. Omdat er dus zo'n soort verloren is in dit cruiserek. En dat het alles maar de wind te krijgen. Wat net verloren is, dat is de nummer 1 en 2. 1 grauw en 2 snits. Dan nou op een derde plak de Lemmer. Fjouwer Zuidwesthoeken. 5 de Jouwer. Helemaal van achteren uit naar voren zielt. 6 wat zijn, zo'n langwaar, daar hield hetzelfde voor. Ik van achteren naar voren zielt. 8 nou Jennewoud. 9 Huzem. 10. Dat is de orenkant uit. Van 5 naar 10 Heerenveen. 11 Akkerum is ik ouzakken. 12 Ljouwert. 13 Drachten. En 14 de hele mannen. En dan ben ik benijd of er een blauwe tonne in komt. Maar dat is wel te hopen, hè? Want dit Dat is wel te hopen, want dit is wel heel pad. Nou, dit is ook niet meer verder wind. Dit is Nee. rond wind. Dus nadien had de loerte erin. Dus het is stuurboord naar beneden. Nou ja, hier nog komt er geen verschil meer. Ja, je leider. Daar is de blauwe tonne. Nou, gelukkig. Hoop ik dat er 4 kanaal leidt naar het noordwesten. En dan zullen ze een signaal te krijgen en er moet een boordje lezen met een vlaggen. De I-vlaggen. Ik jij niks. Nee, dit is een fluitje. Ik denk net bij... Nou, de vorige keer hadden we duidelijk Oké, op staan. oké. Want zo'n fluitje is wel een heel scherpe, skel lood. Ja, ja. Maar ik nou... Maar, nou ja. Wij hebben duidelijk die blauwe tonnen jongen. Laten we er maar vanuit gaan dat de grauwsters die Maar ja, ik wij jongen houden hebben. wij houden het hen Wij te houden sturen. net in, hè. Maar ik ga er vanuit dat de grauwsters dat ik jongen heb. En die vervangt dus de tonnen met de gele pet. Ja. Ze kiezen nog steeds voor de bakboordstonnen. Ja. Dat doet grauwe, dat doet snitsik. Nou ja, als je de stuurboord omkomen rondwien, dan is het Ja, natuurlijk wel... dat ken ik haast niet hoor. Maar... Nou, dan zal dat een kwart stukje over stuurboord wijzen. En dan zal Grauw vrij snel naar je bakboord draaien. Nou ja, hier Ze hadden je het. zo is het al. We noemen trein in de wedstrijd de Lemmer. En dus zeg ik, de noemen Fjouwer en 4 Zuidwesthoek en de Jouwer. Huzem en Heerenveen.
Nogal in een loefdueltje zitten Ja. daar. Dat zien we daar rechts in beeld. Lang was ik maar Lang waar erbij. Ja. Heb je altijd al vragen, waarom doe je dat? Wat zit je ermee op? Ja, nou, Akkerum liep het de initiator te wezen. Aha. Die zielt dan boven de zeilen van Huzum. Ja, Die Piet wilde Piraat, Piet Piraat even aan het werk. Ja, maar ze willen het nog net. Ja, ze laten de vak al gaan. Ze willen net. Ze zullen nog achter Huzumdel gaan en zal Huzum ook naar beneden gaan. Lemmer er eromheen, als noem het treien. Ah, ja, een woord lei tussen wordt eind en lang. Nee, die Nee. lei achterlang was. Ja, Ja, en voorhuizen. ja, ja. Hier de lemsters. Ik ben zo verbaasd. Hè. De Zuidwesthoeken die altijd wel best wel goede tweede weken zilt. Ja. Dat dan net slagen in die eerste weken. Maar het had wel mijn trainingsoren te maken, nou lijkt het mij. Dat zien die tweede weken beter op elkaar inspelen. binnen Ja, de bos. blijkbaar. Ja. Ja. Ja, dat is ook kunnen. Hier is het bootje met de I-vlaggen, hè? De blauw, wit, red, wit, blauw. Even duidelijk in beeld. Dus dat de Zuidwesthoeken om de ton draait als nummer 4. En vlak daarachter de jouwer. We zien eerst de lijn Trollux van grauw snit, daarna achteren daar. En die vergelijken met de, hoe die oorsnijdt op die stuurboordslijn. Ik weet niet wat dat 90 graden wezen. Ja, als die lijn Trollux van snit naar de trede is lemmer, die draait er nog ek. Of nee, die draait nog net. Zo snit kan nog volle heger. Ja. Krijg ik weer dat echt lang in 90 graden. Dat houden mij 60 graden wel op. Maar snit zilt nog wel 90 graden ten opzichte van Zuidwesthoeken en de Jouwer. Dus die wind draait er echt nog wel alle kanten uit. En we hebben grauw echt wel wat een mindere stek op bakboord gewoon had. Ik dat. Zo voor naar de voorsprong inleveren, maar het is ook nog net, het is nog net in. Nee? Want dat denk je wel gauw, als grauw in je keer op kop luidt, Ja. dan bloedt het vaak zo. Maar we zullen je wel, als je grauw gaat, ik nog een keer door de wino. Ja, ja. Ja, als je Dat die mensen snit voorsprong heger ken, natuurlijk. ja. Ja, snit die heeft gewoon betere wien. Ja. Daar op bakboord gewoon dan toen grauw daar ziet. Snit maar nog, ik ben wat Deljan. En dat ze nog steeds al ik voor die bakboord stonden kiezen. Ja, dat was zonde voor de wedstrijd. Ja, er is nou trouwens iemand die draait om de stuurboordstonnen. Ja, ja. Maar dat komt vooral door dat voor de winste rek. Hè? Dat, Ja, ja, Ljout die als je ljouwt, gaat ik. Ljout kiest voor die orentonnen. Het voordeel dat het nog iets wilde is. Nou, dus Akkerum echt wel een hele lijn was zakken. Ja. Je drachten in beeld. Ik nou net een heel gelukkig kampioenschap. Nee, het begon zo goed op grauw. Ja, ja. Maar
doet ze in het begin van de wedstrijd in de voorrang zitten. Maar dat is, later is dat toch behoorlijk oorzaken. Ja. Op Grauw nog uiteindelijk nog een 6e finishje. Dus op Grauw, die hebben een klap op helle had hem in de lijn van de Lemmer lijn had. Je bent weer verder in het veld. Ja, dit Ljouwt is de achterlijn, Ljouwt. Ja, Ljouwt pakte de stuurboot tonen. Het is vrij snel weer omdraaid. Je hier achter Drachten los. Nou, Grauw die nou weer de controle over het veld had. Hè. Ja. Mocht Lemmer nog een aanvallende slag doen. Ik weet net precies wat die tonnen leidt. Ik hoop net dat ze die nog wel onkennen, want dan wordt het wel Ja, een eenzijdig potje. Maar wij dat die nog wat heger leidt. Maar Lemmer die echt een aanval doet, ik op snits. Ik het vierde teruggang. Misschien ook wel nooit gedwongen, omdat die wien toen al net heeg weer daar hoe bakboord. En dat er nog naar verder draait, is net die tonnen wol on, want die lijkt wat heger te zielen dan de Grauwsters. Nou, en dan skeer ik er nog om dat te volgen. Dat kan echt nog wel het een en het oor verhoren. Ik werd in dit cruiserek. Ja. Het is een correctie en ja, hier Grauwsnits, Lemmer. Ja, de wol ze kennen hem in één keer aan. Ja, ze kennen hem aan, ja. Ja, ik snit zullen hem in één keer aankennen. Dus ja, en de cruiserrek is eigenlijk een kwart stuurbootslagje en dan een hele lange bakbootslag. Ja. Ik hoop dat hij die gate wordt verplaatst daar. Hè. Dat zou hem nooit in beeld hebben, maar hij wordt naar rechts. Dat, in de midden boven zou het eiland lezen. En die gate kan haast wel naar rechts van het eiland lezen. Dan krijg je een mooi verderwingsrak en dan krijg je ook weer vervolgens een mooi cruiserak. Maar we zitten daar op de achtergrond een geel boordje, mooi en tonnen. Ja, dus daar ze binnen gewoon een gang. Ze binnen mooi te verlezen. Ja, het bootje zou daar ook mooi varen. En wat grauw om de spreader is, dan moet er lezen. Want ze beide lezen. Toen weet ze net wat ze heen moeten. Best wel ingewikkeld, hè, zo'n wedstrijdcommissie. Ja, Henk Speestra met voet aan de bak. Ja. Ja. Grauw is om de bopperste tonnen heen. Ja, ze zeggen eens even achterom. Nou, er zit nog een mooi gat tussen. Tussen de nummer 1 Grauw en de nummer 2 Snits. En dan klopt het wat Ander Fabers straks in Jappie Visser zei van je bent een beetje aan het jojoen. Ja. Want dan jojo ze even terug. Een tredje in de plak, een 12e plak, een eerste plak, een 2e plak, een 1/2 plak, een 4e plak. En dat zou dan nou weer een... En nu lezen ze dus alles koft op de 2e plak. Ja, even in lijn. Ja. En dat kan nog steeds wel. Hè. Grauw is net uitran. De Lemmer doet goede zaken voor het podium. Ja. Op een 3e plak. En dan hebben we Douwe Visser, Jappie Visser en Jasper Visser. Op 1, 2 en 3.
kijkersvraag toch? Want er ooit eerder een SKS-podiumwest is met alleen maar één achternaam. Zo is dat weer? Zou je het horen? Ik denk het. Ik zou het zo net weten of dat de volgende vraag is. Wanneer dan, hè? En waar? Ja, wanneer dan en waar? Het is dan unicum dat we treien met dezelfde achternaam. Nou ja, we hebben natuurlijk ook een heel skof Douwe Visser, Snits, Douwe Visser, Grauw en Albert Visser, Lemmer. Ja. Zo me niet verwonderen dat ook eens een keer iemand te treien wist. Hè? Maar dat is een hele leuke kijkersvraag. Maar je zou weer midden in beeld Drachten hoe stuurboordziel. Dat Drachten is. Voor mij heeft hij een mooie klap in. Dat is een van de weinigen die stuurboord tonnen hier. Toch? En die lijn als een laatste. Ljouw het hier Mick. Ja, maar die vrij snel weer omgang naar de andere kant. Of noem je dat Drachten hier een hele mooie, want die komen van Tretjen onderin. En dat lijkt het dat die nu naar een zonder plakje. Akster misschien, ja, maar reactie in beeld. Nee, daar in het midden dat zo. Hoe heet dat Huzum? En ze draagt hier helemaal boven in beeld. Hier is Zuidwesthoek op Fjouwer. Ja, dan is die nog steeds op Fjouwer. Ja, helemaal reactie in beeld, dat is Drachten. Ja. Bij de eerste 5 heb ik geen mutaties, maar daarachter misschien ook al wat wekselingen. Om Akkerum en Drachten die worden naar voren komen. Want Drachten dan wel dat stukje stuurboord natuurlijk naar deze tonnen staat. Ja, dan moet ze ertussen, hè? Ja, dan moet ze ertussen bij wat zijn. Of nou ja, Akkerum, Huzum komen er dan aan. Oh nee. Drachten gaat dat net redden. Die zal daarachter ontsluiten moeten. Ze wil voor Ljouwdel gaan. Ljouwt die er in het midden van het beeld over bakboordschild. Twee witte scootjes naast elkaar. Ja. Pieter meter Jos. En Sander meter links. Ik heb AI even vregen. Ja. En je weet net dat AI het goed heeft, hè? Dat moet je altijd even checken. Ja. Maar nevens AI is het wel eens voorkomen. Maar ik vissers in 2000 Santje, Douwvissen, Grauw, Ian. Twee Albert Visser van Lemmer en drie Jappie Visser van Snits. Oké. Dat weer 2000 Santje, de laatste wedstrijd. En ik wil ze west op staren maar de meters. Oké. Pieter meter, Johannes meter en Lodewijk meter. Ja, je ziet je dan al gauw in die namen. Ja. De vissers en de meters. En de zwagers misschien. Dat je nog wat verder waarom gaat. Ja. Mooi. Wat zijn er druk om in? Drachten probeert het je wel om ertussen te draaien. Draait hem je voor Langwaar. Maar zo Langwaar net hinderen. Ze draaien in de zone. En dat doen ze ook net. Ze lezen mooi vol. Ja, daar Hier. is. Ja, Drachten die toch wordt naar voren komt. Dat is een mooie een ophellen. Ja, en dat deelt ik voor Akkerman, die het onderin ook best ziende, of half de lijn Ja. die. Ja. En wel verliezers van dit rak binnen echt wel Jereveen, Jennewoord.
Ljout. Ja, nu ziet die al wat achterin Die natuurlijk. zit al achterin, maar nu is ze helemaal laatste. Ja. Nee, de hele man is laatste ook, hè? Ja, ja. de hele man zit er nog achter. Ljout in januari, dat spont er nog een beetje om. Tol op de plak. En dan wordt op bakboord, Ljout op stuurboord die hem er nog in draait. Maar de titelaspiratie van januari kan met deze uitslag wel de Ieskost die zich echt op het podium dan richten maar op bij de eerste trein te komen. Ja. Dus je had twee verschillen naar die eerste in het klassement. Nou, Grauw is natuurlijk een bobslagjoet. Akrum zielt nu op het zondeplak. Minste wedstrijd wie en 8. Dus ze krijgen die zandpunten er dan ook bij als ze zal deze blue doen. Ja. Nou, Jennewoud achterin. Lemmer nog wel voorin. De Lemmer doet goede zaken. Op een tweede plakje nou. Nou ja, Jereveen zit ik achterin. De Jouwer Wolf van voren. De vallen weer een PRO. Ja. En Grauw die al bij de onderste ton is, die is weer voor de bakboordskant. Ja. Ik heb dat verder in het gasje wel groter worden is met snits. Je weet dat al aanzienlijk natuurlijk. Het zijn lange rakken en dan is het dan nog dat ze beide in het kruisrak zitten. Helemaal niet er nou uit, terwijl Grauw er al weer in ziet. Ja. Met rakken van 1 kilometer. Ja, dan is makkelijk rekenen dat ze een kilometer voorlezen op de laatste. Of dat de helemaal een kilometer achterleidt op de voorste. Ongetwijfeld wat mij die protestsituatie te maken hebben. En dat is dan toch aardig dat je dan dit soort vragen aan een groot publiek stellen. Ja. Hè? Maar dan komen er allerhande antwoorden. En AI die moet echt nog wel een soort bijleren. Want Oké, mooi. Die heeft het net goed. Daar ben ik blij om. Ja. Dat AI net alles weet. Want dat toen een zandje. En ik twijfel zelf ik alleen. Ik denk van, wie Jappie Visser doet als skipper op een snekenpan? Nee, dat weet er nog net. Dat wist hij nooit doen nog. Hij is in oktober 2017 gepresenteerd als nieuwe skipper. Ja, Dus in 2018 was zijn eerste seizoen. Dus dat ken hij dan net. Dat er doe mooi nog 2 uur vissers op het podium staan. Ja, ik moet er erin bij vermelden dat de bron weer AI. Precies, dan weet je dat je het checken moet. Ja. Bij de mensen die er echt verstand van hebben. Ja, dat wordt. Wel opmerkelijk, wat ze wel mooi dienen aan die wedstrijdleiding. Dat weet ik net, dat die wat we track and trace zien kennen, is dat die stuurboord stonen toch wat een voordeel leidt. Qua afstand. Maar dan weet ik net hoe dat zit, of dat nou ten opzichte van de originele boventon is of met die blauwe ton. Dus dat is nog wel even. Ja. Maar de wedstrijdleiding doet er wel alles om een mooie wedstrijd van de Ja, meid zien. En dat, maar ze kiezen toch alweer, zeker de eerste kiezen rijden, wel voor de Toch bakboordton. wel van die bakboordstonnen. Ja, en toch, drachten en die het straks ook kozen voor de stuurboordstonnen. Die hebben er toch mooi wat mee ophellen. Ja. Ja.
Zoals er nog echt, Grauw komt wel wat, deze stuurbootslag is weer wat heger. Ze komen wat heger uit dan strakjes. Nou, die eerste treien die rennen er wel een eind uit. Daarachter is nog wel van alles mogelijk. Dat zit nog aardig dicht bij elkaar. Ik zeg, ze krijgen Zuidwest ook in de Jouwer. Ja. Dat zit nog... dat is echt nog wel een street. Ja. Ja, dan is de eerste trein en dan is de eerste twee Jouwer in Zuidwesthoek. En daarna is het, daarachter zit wel een gatje, maar wat zijn er? Ongeveer van die groep. Ja, en daar zit dan daarachter Huzum, Akrum zitten daarbij. Tot de ronde van de wedstrijdwetter, een stuurboot en een bakboot naar die tonnen. En ik als soms hem net in één keer heli, dat is net zo slim. Ze zijn net een meter te volle zield. En door ze dat bij de tonnen dan klap komt heen. Heel benieuwd dat Jouwer nog voor de stuurbootstonnen gaat. Nou. Positioneren ze zich misschien al Zo wat. lijkt het al, ja. Ah, die had ik niks te verliezen. Hè. Als ze nog gijpen, dan hellen ze de loot er al uit of vonden ze nog zo'n andere helly. Direct even volgen. Nou ja, qua afstand bezig als bij die tonnen. Nee, zie ik hier echt voor die oren tonnen. Toch weer voor de stuurboord, Ja, de mooi. bakboord. Ja. Ja, Zuidwest ook voor de bakboord en de Jouwer voor de stuurbootstonnen. Nou, als je voor het klassement mag ik dat ik net zoveel nog zeggen als Zonnebeurt. Dus die gaat vol in aanval. Die willen nu naar de vierde plak. Vierde plak daar. Nou, dat is hele week een prachtige wedstrijd. En wat ik zei, hier lieken, die afstand lieken wat kwarter te wezen. Bij die tonnen Ja, misschien de wedstrijdcommissie die... Ja, nou en als er nog een winst is, Jouwer die hem best wel heel oppakt, dat hij direct al regen gooit, dan mag dan zien dat de Zuidwest ook er dan voorlangs komen kunnen. Ze is net waanzinnig, zal deze klap op bakboord echt nog wel eentje de mar inzetten. Maar mooi, mooi voor de wedstrijd. Ben er meer die te verkiezen? Nou, Ja, nou ja, Jenne Woord, gezien de positie waar ze zitten, zo kennen, ja. zoek dat ja. al de wan. Ja. Tenminste, dat die voorganger zou je voor de bakboordstonnen kiezen. Heerenveen, daar helemaal Joks in beeld, die positioneert zich echt heel heeg. Die wil echt naar die bakboordstonnen. De noemen ze 1 en 2. Rjochts, Grauw, Ellings, Snits. Linkerstrak is dat Grauw draaien moest voor het wedstrijdwetter. Nou, diepte kunnen we net helemaal zien. Hoeveel dat ze daar nou binnen. Snits die wordt verder drogeerd. Af aan de andere kant Grauw die wil ik gewoon het wedstrijdveld onder controle houden. Dus die zullen net de extremen opzietje. Wordt zijn handhaafd op het 6e plak. Ja, dat is heel knap. Wel opmerkelijk hoe het dan juist er gang. Ja, bijzonder hè? Ja, van de andere Ja. kant doet het kist een keer haar. Ja. Als een keer in de binnenklappen zit en nog een keer en nog een keer, ja, dan lijst ik een eind achter. Akram op zo'n. En Langwaar kiest voor de stuurboord. Dracht, ja, die zit hier, dan is het niet ook al lang waar. Die kiest dan voor. Ja. Nou, als Nijdielust in de midden zit, dan mag wachten tot de oren kozen, hè? Voor de bakboord ik. Ja, hier die het Heerenveen wel. Dracht die wel even wat plakjes verliest. Lang waren in Heerenveen, die straks nog achterlijn
Ben we er nog beide voor. Ja. Scoot Heerenveen ik weer 1 plakje op. Toch binnen dikke punten die ze hier te krijgen als Ja, ze ja. hier zo zitten. Ja. Grauwer in Truut. De achtervolging is inzet door Snits en de Lemmer. En dan zie ik Zuidwesthoeken. Ljouwt achter Drachten aan. En dan komt ter achterom nog Jenne Wold. Pak Grauw wel een heel eind uitrent nou. Ja. Met dan wel een slagje meidje. Dan kunnen een stuurbord maken en dan naar de boventon. Het verschil is groot. Ja, Die sjoggen we net weer. ik heb het al op. En dan is het ouderwets de heerschappij van Douwe Visser. Het wil vaker mooi, maar vorig jaar natuurlijk net. En nu eindigen we er uiteindelijk als 4e. Maar die jaren daarvoor... Ja, weer er eigenlijk net te bezielen. Nee, nee. Hebben wel eens een kampioenschap gehad dat er minder dan 20 punten zijn. Ja, dat ja. Ja, Ja. maar 4 die-overwinningen achter elkaar. Ja, dat ken nog. Dat zou nou ik kennen. Ja. Ja. Ja, 20 punten net, maar onder de 20 net, maar wel Nee. 4 dagen over de Ja. winnen. Zo bij de drachterskoetsjes zijn ze denk ik helemaal naar onder in beeld. Stuurbord tonnen kozen het die boven in beeld drachten, die de bakboord tonnen kozen het en voor door de wingang is. De mannen die nooit voor de wing hier. Hier hebben we wat meer voorin. Ja, Maar Snits en de Lemmer. ja. Achter de Zuidwesthoek En de wat. Zuidwesthoeken. En wat zijn. Ja. Dus voor de jouwer daar even in dat richtje. Zullen we een tussenklap maken. Ik denk dat die hier op stuurbord midden in beeld zullen. Met die een aanvalslagje op de Zuidwesthoeken door. De vraag als ze daar direct voor komen kennen. Grauw die al bij de ton is. Ja. Dan win ik vrij rom hè. Als je nog de scoort van het zeil is al wat los. Vak is al wat los. En is die net strak gewoon, dus mijn gang naar die boventonnen. Oh, beeld. Dus zo die oude draaien, die draait hem net voor. Zuidwest ook, maar er wel onder. En dan is de vraag wat ze dan de tonnen onkennen. Nou, dat zullen we direct zien bij de boventon, maar Grauw er alweer omheen. Dat wij net de spreader. En dan zullen we weer een verder winst raak zielen. Ja, en dat we dan even naar de klok sjoggen. 8 minuten van fjouwen. En we binnen natuurlijk een beetje letten starten, want we hier eerst een valse start. Maar het zal net heel lang met worden voordat ze de finish erin lezen. Hij kan zo wezen direct nog even naar de gate. En dan even Even een Een licht stuk- cruiserekje. een lichtcruiserakje naar de boventon. Net hier. Ja. Beetje weer om naar de
Nou ja, de setup werd het vaste van ik wel begrepen Van Jappie, ja. van Jappie. Voor het gijpen. De stuurbord naar beneden. Ja, en dat gijpen, die vraag die krijgen we natuurlijk wel eens. Wat is dat krek? Giepje, ook in het Frisk. Maar dat is en dat je het zeil de andere kant uit gooit voor de wien. Ja, verder wing, ja. En als er dan een soort wien stiert, dan kan dat ik maar een heel soort kracht gaan. Ja. Ja, maar deze wien is prima te doen. Maar wien liep het dat ik een beetje rustiger was dan het begin van de wedstrijd. Er zijn verschillende technieken even te zien met die guide. Snits koos er echt voor om eerst die vak wel lekker om stuurboord even te voeren. Net met de loerte erin, wel even de vak daar te houden. Met een lemmerkies ervoor is prikken of vooral de loerte om bakboord erin. En die zal nou direct het zeil erachter gijpen naar stuurboord. Hè? Toch net? Nee. Als je het voorop bij lemmer draaien ze de loerte nog een keer, dan zet ze toch op bakboord voor en dan zet ze de loerte om stuurboord erin. Dus die heeft dan nog wat windschoen die er nou is. Want wat de wien is dat Martin Grutte zal komen? Ja, nou, dat was dan een beetje scheef van achteren. En als de krijg scheef van achteren over die bakboordsboeg, hoe die linkerboeg is, ja, dan moest het zelf hoe stuurboord lezen. Komt er een beetje hoe de stuurboordsboeg binnen. Ja, Net zoals nou ik gijpen. Dus die wil diezelfde wien oppakken of die wil op lemmer wordt verdedigd, dat ze de controle gaat, of ze wil achter je naar boord langs. Dus dat ben even een varianten, of nog een variant, dat zijn keuzes die we maken. Hier de jouwer beneden dat hij nou die zil voor Zuidwest ook dan hebben. het die de Zuidwest ook inhellen. Ja, en dan zullen die een magnifieke wedstrijd van 14 naar Van 14 Fjouwer. naar Fjouwer. Nee, dat ze het zal ergens een gotje voelen hier in die in dat eerste cruiserak. Ja. Dan na de team eerste al zien dat hij goed ram. Nou, ik heb nog zien, hè. Dat wordt nog verder in zijn rak dan voor hen, hè, want het ziel is nog aan je bakboord en zit je wat heger. Ik heb wel dat ze de gate dan wordt verplaatst. Wind dan waarschijnlijk de wind dan daar toch nog weer wat draait. Westhoek is vijfde. En die heeft ruilen van positie, maar de jouwer. Nou, ik kon straks al een beetje zien, hè, want die stuurboot stonden. Dus ik heb die de wijkant in het vorige rak, Drachten en Akrem. Die kan er op zich best wel goed bij. En nu zien we die weer. Drachten hier helemaal aan de bovenkant. Op de bovenste van die treien. Dus Drachten lang waar en daaronder Janne Woord. Dan is de vraag, Drachten, nou die zal misschien nog net voor wat zijn kennen. Maar dat ze wel weer een haaltje naar voren blogen. En die maken dus de keuze voor de bakboot stonden beneden. Dan gaan we vrij snel door de wind richting Heelehuizenweg. Dat lijkt het goed in te pakken. Ja, hier hebben we Akrem. Ja. Ja, dit liet je net een goede klappen te wijzen. Dat is niet zitten. En dan wordt dit hier achter Leo Delmat. Lang waar zal de vol langs kennen.
Die lijn er straks ook rond voor. En dan moet je boven zitten, want hier direct reactiebeeld met drachten komen. Ja, wat zijn zit er nog voor, maar dan kun je al net zonder plak, denk ik. Maar ze willen die twee knappe cruiserakken achter elkaar. Ja, en dan hebben ze een hele lijn op. Skoft op tredje in de plaklijn. Ja. Wat zijn die gaat nou, die bloed gewoon op het zesde plak. Ja. Dat is met nog een stukje, maar Geven we maar even vanuit. Ljout ligt het hier vlakbij wat zijn te lezen, maar Ljout zal die tonnen net helje kunnen, verwacht ik. Of ze met hem nog een keer goed krijgen nog. Nee, ze draaien al. Ja. Ja, wat zijn... Het gaat erom heen wil dat we hier weer bij Akrum achter op het schip binnen, maar bij Pietermeter. Wij zien adviseur Vakker Wiekstra. Akrum dat ze krijgt nog achter wat zijn lui en daar nog altijd luid. Op het zondeplak. Ja, drachten zitten er tussen, hè? Wat, Oh, zijn, dracht- wat zijn drachten Wat zijn- Akrum? Ja, dan is Akrum dus eentje niet achter een scoot. Ja, 8-0. wel lang waar. Ze Ljout er tussen draaien. Ja, die zeggen we de correcte tussen. Scoot hier wel een beetje naar voren. Ljouwert bedoel ik. Ja. Akrum hier. Lang waar Ljouwert. Voordat hij aan de woord wijzen, denk ik. Daarachter Huzum. Dan missen we nog waar. Ja. Huzum, Heerenveen en de hele mannen. Dat is de achterlijn. Dan wil ik dit de achterste binnen die dan maar boven tong in. Dan zal de eerste haast bij de Gate gate wezen. Ja. En dan zal er nog een kwart cruiserakje inderdaad naar de finishlijn wezen. Nou ja, en als het grauw bij de gate is, dan moeten we de finish zien. Ja. Hè, want die moet er wel in hingen. Ons is er dan ook inlezen naar het variëre cilinders. Wat doet dat Grutzaal nu weer? Hier is de finish. De finishvlag zit erin. Dus dat Geert zat wij het al tochten. Wat het... Hele mannen hebben het probleem met de gaffel. Ja, Daar richten we bij. nobel. Ja. Maar de finish luidt erin. Ja, Heerenveen die echt helemaal voor de stuurbootskant kiest, terwijl de rest al voor de bakbootskant kiest. Dus die zullen nog een alles of niets poging doen via de wien om nog wat naar voren te komen. Weer grijpen bij de jouwer. Zo wie een van de finish stond, dan met ze nog eerst nog even naar de gate en dan mee ze hier weg. Hè? Zo grauw al in het cruiserak zit. Het is nog maar een kwart cruiserekje.
doet die wel grandioze zaken voor hun klassement. Dit is meer dan een boppenslag. Ja, prachtige start. Hele wedstrijd onder controle houden. Ja, zelfs eerste worden en de concurrentie echt op afstand zetten. Alleen nog Lemmer kan een beetje bijblijven. Ja, Maar alle oren die het mooi die in het klassement, die verskiet het Joert eigenlijk. Ja, Akkeren, Lloyd nou 8e. Jennewoud, Lloyd 11e. Nou ja, de Lemmer dus strijden, die bloedt nog een beetje in het spoor. ja. Nou, en de Jouwer doet bij mij voor richting het podium, denk ik. Ja, Ja, nog flauw. Akkeren krikpunten. Ja, dat is voor letter. We Jarveen verder wien die dan nog weer omgijpt is. Een stuurboord. Alle gewaar nog wel wat om de hele mannen erachter te houden. Hier heb je de Grausters achterop. Even zien nog wat skip moet komen, dit verder wien moet komen. Nou, daar heb ik geen les van. Nee, ze zijn er al haast. Ja. Het wordt een mooie intocht voor de man richting de Lemmer. Door is er heel... Ja. Jong bedoelt je? Ja. Ik dacht dat het al een sneur is. Nee. Die gaan Nee. leuk een beetje familie Ja. richting de Lemmer. Ja, want het is Tezi natuurlijk. En dan is er een soort van vlootschouw. Het klappen op het dek. En het schot. En de handen in de lucht. Ja, fantastisch schild. Fantastisch schild. Daar kerst niks zoals van Cezen. En Ik ben benieuwd dat er mijn gelokje komt of dat het duurt wel goed zillen weer. had er iemand gewoon zei van ja, ze hielden het in de holle en ze hebben het uitvierd. Ja, Ja. daar ligt het wel op de mee. Ja. Ja. En we moeten zien, de hele wedstrijd wordt er dan controle houden op het veld en dat het naar slag gaat, is wel mooi om te zien. Hè? Ja. We hebben grauw op in. En alweer 3 winningen te pakken dit kampioenschap. Arjen de Boer, Nou, die is Visser, bij hem. ik zou haast zeggen, goed volk. Het is een goed teken, hè? Dat ik vaak bij die op het achterdek steen. Ik heb helemaal geen hekel aan dat wij voor de finish komen, mag ik direct duizend. Nee, hele pad. Nee. Heeft er überhaupt erin zitten, Joert? Want het was een vlekkeloze race. Ja, het schipper geweldig goed. Maar Snits, die had ik goed vinden natuurlijk. Die kon hier 2 keer het cruiserak maar een slagje minder doen. 1 keer kwam er voor ons. Maar ja, wij wilden Snits Rick heel graag tussen houden natuurlijk. Dat vond ik wel handig. Dus die hebben wel wat liggen, maar ik ben net te volle. Want die kon er mooi tussen. Ja. Ja, maar op een gegeven moment lees je hem op de eerste plak. Ja, en dan wordt die afstand hield hij tot Grutte, mooi snits. Je bent natuurlijk ook wat Lemmer light. Hij is vaak achterom, jongen. Nee. Hij is de orenmeester voor Worcezen. Ja, dat ik. Maar de wind komt van voren nou, dus daar moet ik op letten. En dan die oren die zorgen achterom. Ja. Maar goed, de hattrick is een feit. Ja, dat is 3. En ook nog 3 te gaan of zo. Ja, nog 3 wedstrijden. Dus nee, maar het schipper rent geweldig goed met deze win. En ik denk dat we een hele goede bemanning hebben voor deze win. Dus, ja. Maar we kunnen toch haast wel zeggen van dit kind haast net meer misdouwen. Dat kan makkelijk. Nee, nog maar 3 wedstrijden. Het gaat mij de Lemmer is zo'n punten, meer dan zo'n punten. Ja, maar dat is, wat is zo'n punt nou? Wij 1 keer het zien en Lemmer in en dan staan ze voor ons. Dus, ja, maar dat gebeurt net. Toch? Dat is net ons doel, maar het kan wel. Het is maar weer Jenne Voorp luidt. Schimmer weer Heerenveen luidt. Dus ken alle gast. Hebben we die andere kant uit jongens trouwens, want
was door de vierde lange ontvaren. Maar ik nog naar de lemmer. Ja. Ja, en natuurlijk naar de intocht. Maar dat was nog net steeds even zakken. We moeten even zakken. Ja, want anders dan krijgen we de geek in de Hassenzoon. En dat willen we ook niet. Maar dat was toch geen voorschot te nemen op de titel. Nee, dat zou ik heel erg dom vinden. Dat slaat nog nergens op. Maar de waarsvoorspelling is wel goed voor u. En wij vinden dit leuk, vlagerig. Dus we voelen ons wel content ermee. Maar we kennen nog eerst volgen gebeuren. En Lemmer nou joet ik weer hartstikke goed zield. Snits goed zield. Alleen nog Akkeren met Jenne Woord. Ja, die let het ouwieten. Ja, daar kennen wij niks van. Dus die hebben nou wel een mooi soortje punten achter ons. Maar Lemmer kan nog makkelijk. Maar de hattrick is een feit. Lokwees gedouwen. Ja, heerlijk jong, heerlijk. En zo'n mooie dag. Nou, het lijkt het wel Costa del Sol en dan maar een scootje des Ziel. Het is fantastisch. Ja. Geweldig. Top. Douwe die zielt op de Costa del Sol mooi een scootje. Op een Vluisten dus. We hebben zien dat Snits als tweede over de finish gaan is. En dat de Lemmer ik al als tweede finish is. Dus die toptraaien is bekend. Ian Grauw, twee Snits, traaien de Lemmer. En dan is er nu nog een heel mooi gevecht. Om dat vierde plak tussen de Jouwer en de Zuidwesthoeken. De Zuidwesthoeken die het echt de orenslag keersen het. Om het de Jouwer nog moeilijk te maken. En slag het dat dan ik? Dat is de grote vraag. De Jouwers zullen we daar op de finish aangaan. Ik denk dat Rinus de Jong het opredt. Ja, ze lijnen ik wat voor hè, bij die. Ze lijnen ik voor. Maar Auke die bezocht het nogal even. Ja, ik net zo vol te verliezen niet van achter en geen druk. Nee. Heel lekker de Jouwer echt. Ja, dat Vrij makkelijk ik nog. vrij makkelijk. De Jouwer op het vierde plak. Dacht ik, goede zaken richting dat podium. Komt er echt wel dichtbij in de buurt nou. Ja. Ja, Arjen die heeft er al een beetje voorschot op genomen. Want die heeft dat klassement in de holle. Het verschil tussen de nummer 1 en de nummer 2 is nou meer dan 100 punten. Grauw een jochentje komt 100 punten. En de Lemmer 26,9 punten. Ja, en Akkeren en Jennewoud die zak je er wat tussen uit. En de Jouwer die komt er een beetje bij in de buurt. Want die binnen deze tweede week heel goed uit aanzet. Mijn eerste en de vierde plak. Dan dadelijk als vijfde oer de finish de Zuidwesthoeken. Hier hebben ze in beeld. En hier gaan ze door de finish. Zuidwesthoeken, een mooi vijfde plakje. Wat winnen ze? Juster Ek? Vierde. Vierde Juster, ja. Ja, dus die toch het. Die tweede week volop beter als de eerste week. En dan komt er een hele grote groep. Ja, dan ligt Ljouw door de voorkant te wijzen. De Rox in beeld. De aanvoerder van die Fjouwer. En voordraait, ik denk Akram. Ja, en Arjen de Boer die is nou bij de nummer 2 in het klassement. En de nummer 3 in deze wedstrijd. De Lemmer Jasper Visser. Jasper. Nou, ik zou het bril lekker aanzetten. Goeie. Ik heb die jocht in eigen zijn. Jasper, allereerst Lokweens een derde plak. En ja, volle belangrijke misschien wel. Ja, ik zocht vooral naar het algemeen klassement, doe ik? Nou, heel stiekem een hele wietje, maar daar hebben we nog net volle bak mee bezig. Nee, gewoon hartstikke lekker varen. En, maar dan wist toch wel een leuk plak tussen those cheers, dat het algemeen klassement? Nou, ik denk, we stonden gelijk met Akkeren en Jennewoord. Dus ik denk dat we daar een beetje voor staan, ja. Maar goed, er zijn nog 3 wedstrijden en het gaat tot nu hartstikke mooi. Het skipker is mooi, de ploeg is goed. En nou ja, we zitten allemaal lekker in ons vel, dus dan gaat het noffelijk nou. Ja, zeker. Ja, zit je hem lekker in je vel? Waar verniemst dat hoor? Nou, gewoon de vibe is gewoon goed, hè. We zijn gewoon lekker marginant fit en het is prachtig waar en mooi zielen. Nou, mooier is het toch net. Ik zei van de moord zien, jongens, het is wat verdikken we nog 4 dagen en dan hebben we er een hele groep wachten, dus geniet je van. Want ja, mooi waar is goed, dat wordt het net.
En, Douwe Visser, niet kijk, de winnaar die hier door we zielen op de Costa del Sol. nou, heerlijk toch? Ja, prachtig. Het mooi zat nog warmer worden en dan weer wat blemmen. Dus hoe mooi zal dat wel net worden? Nou ja, dat is heel mooi. Dat doe ik op de eigen leefst erbij. Want als je nou joggen naar het algemeen klassement, Jim staat op het tweede plak. Iets van een dikke zonpunt naar achter Grauw. Maar ja, nou 2 keer op het eigen thuiswetter. Vertel mij eens, wat is er mogelijk? Nou, er is van alles mogelijk, maar Grauw het goede papier. Dat is 100%. En die zult ik er heel soort op hebben, dus die weet ik zeker weer erin met. Die rent ik goeie en die maakt ze weinig fouten. Dus maar ja, ze kennen eens een keer een foutje maken en dan moeten wij er klaar voor wijs van profiteren. Maar dat is nog 4 fut. Maar is dat het een beetje, Jasper? Je moet een beetje hopen op een fout van Grauw? Ja, zeker. Zeker, want ze is hiervoor. Dus ja, dan had hij geen fout maakt, dan kost er net voorbij. Zo simpel is het. Ja. En wat is er onjan, wat is nou het grootste verschil in vergelijking met vorig jaar? Want vorig jaar was er natuurlijk debutant skipper. Best als zonde eindigen. Hij stek mooi voorin hield hij. In de tweede week heeft het misschien een beetje lezen litten. Maar nou echt een podiumplak. En dat was gewoon, nou laten we net omheen draaien. Dat was mooi voor de titel. Ja, maar het tweede week is er net voorbij. Dus er komen nog 3 potjes. En dan hebben we nog heel scherp wijzen. Maar nee, het gaat hartstikke best. Dat ik zei, ik hier dit zelf bij de podcast zei ik al 2 hier. Dat wordt waarschijnlijk heel moeilijk hier. Nou, dat valt tot nou reuze mij. Dus ja, ik ben een gelukkig man. Ik zorg het hoor. Ja, nou, dat is mooi. Leuk wezen. Ja, dankjewel. Dit is zo mooi om Jasper Visser luisteren te zien. Dat is ook zijn huid, hè? Ja, Albert die leuk. Koeik luistert, prachtig. Ja, de nummers 6. De nummer 6 is wat zijn, die is voor de finish. Wil ze dat er nou ook voor finish wat Doos Kroes mooi gelen. De nummer 6 is wat zijn, 7 is Drachten, 8 is Akrum en dan hebben we hier 2 schotten vlak bij elkaar. Ik toch dat jou het krijgt voor de Langwar weer, dus dan is jou het 9 en Langwar is 10 en dan moeten er nog 4 scootjes over de finish komen. En dan heb ik deze 8e wedstrijd erop weer op zitten. Ja, mooi interview van Jasper. Hè? Ja, en, mooi wat nou. ik zei, het was hier toch wel, waarschijnlijk wat moeilijker. Maar echt heel knap hoe zij zielen, hè? dit SKS-kampioenschap. Ja. Waar is van waar wie dit schot? Alve wie aan de woord. Jenne Woord, hè? Die is nog... Ja. En dan is het of Jereveen die daar hoe Sturbo doen komt bij de onderste toontje of Huzum. Of Huzum. Verwacht je dat het Jereveen is, dat hij 3 erin draaien zal. Jereveen, Tolwe, Huzum, ja, die dan ook echt een zak Ja, is. dat is Jereveen. En dan is Huzum nou tredje. En de hele mannen zullen daarnaast een Noorskot verklinken als 14e. En dan ben ze er al een keer terug in. Ja, dus even de vraag of er nog eerder vlaggen binnen bij in ieder geval. Bij Ljouwert en bij de hele mannen. Ja. Dat is even de vraag. De hele mannen zoeken volgens mij wel wappering. Ja, daar wappert er. Vooral in Belcolons nou. Lout en de hele mannen. En Hint zei juist er nou echt net wat op een finish. De hele mannen. En Lauwert? Of ben ik nou aan het stoken? Dat was nooit van. Nee, hele mannen hier juist wat mijn protest op een finish. Ja, er weer juist er ik wat bij Ljouwert. Nou, Ik weet net dat Ljouwert er eerder vlaggen erin hier. Nee. Dat heksen het net zien ken. Als dat zo is, dan zullen ze bij de Sjen hier varen ze. Ik sjug hem net, maar hij kan aan de andere kant van de mers zitten, van het zaal zitten. Ja, of ze hebben er al uit hellen. Of ze hebben Kan ik hem naar de finish weer of voor de finish? Ja. Ja. Dus dat bloedt even een vraag. Het Ljouwert is die met de rode vlaggen over de finish kwam, ja of nee? We hebben zien dat de hele mannen wel de rode vlaggen er nog in hier. Ja. Dus er zal een protest behandelen worden dadelijk. Hier is de hele mannen heel duidelijk te zien. Zij hebben hem er nog altijd niet zitten. Dus zij protesteren. Het zien Ljouwert. Er het een situatie west in het Vaardewiense rek. En nou, zij besluiten. We zetten terug. We hebben in elk geval een uitslag van hoe ze over de finish kwam binnen. En de uitslag van dat protest dat liet nog een heel schoft op een wachtje. Dus maar die restrictie zeggen we nou dat Grauw eerste worden is. 0,9 punten erbij. Kruweken 2 Snits. 3 de Lemmer. 4 de Jouwer. 5 Zuidwesthoeken. 6 wat zijn. En Zo'n Drachten. Dat weer de eerste helte van de vloot. Dan gaan we naar de nummer 8. Akrum, Pietermeter, 8 punten erbij. Ljouwert,
9 punten. 10 Langwaar, 10. Olve, Jennewoud, 12 het Jerveen, 13 Huzum en 14 mooie vlag in het wand, de hele mannen. Ja, dat is de uitslag Joet bij Eerlehuizen. Mooi zien we een klassement op, waarbij we nog even net het protest meenemen. Eerste, ja, we hebben het al een paar keer zijn, Grauw docht hele goede zaken Joet voor dat klassement. 9,7 punten. 2, de Lemmer is de enige die nog een beetje volgje kan. 26,9 punten. En dan de nummer 3, Akrum. 30,9. 4 Jennewoud, 34,9. 5 de Jouwer, die scoot echt mooi naar voren daar. 39,9 en dan 6 Snits met 40,9. Zo'n het Jerveen 46 punten. Het Jerveen is echt wel oudzakken, Joet. Tweede helte 8, wat zijn 48 punten. 9 Zuidwesthoeken 53 punten. 10 Huzum 60. Olve Ljouwert 63. Tolve de hele mannen 64. 13 Drachten 71 punten. En 14 en laatste Langwaar maar 24 punten. Ik begreep dat Ljout wil de vlaggen eruit hellen hier. Die voor hier de de finish. vlaggen eruit hellen. Oké, dat krijgt ook terug van een spion op het wetter. Nee, een collega van u. Een collega van u, oké. Maar ja, dan nog als de hele mannen protesteert Sjen Ljouwert, dan is zij haar toch verdienen. Ja. Ja. Bij de jury. Dus dan moet ze er toch heen. Dus dat wordt nog uiteten in het zwethokje van de jury. Wij nemen alvast afskiën. Hoe de uitslag van dat protest wordt, dat volgen we vanzelfs en dat melden we ik wil op onze website en op onze app. Ik neem afskiën van Geerle. Want dit weer de laatste keer. Dankjewel voor die zaakkundige commentaar. En ik wilde je voor na je weekend heel soort succes te wensen. Dankjewel. Bij de IFKS, maar het dorp Jestermar. En door ook succes de komende 3 dagen. Ja, dat Geniet wel. van dit prachtige kampioenschap. Zul ik zeker doen, ja. Op uw app en op uw website, dat zei ik ze krek al, daar brengen wij heel tijd nice. Ik het scootjesiel nice, 24 uur thuis. Dus hou dat in de gaten voor als je hem wat weten wil over het scootjesiel. Joen op televisie is er een geervetting te zien van de wedstrijd van Joet. En vanzelfs is er Joen op YouTube en Spotify. Ik werd een podcast, oh wat een klapper, te zien en te jaren. En Joet als gast Pieter Jan Posma, adviseur bij Ljouwert. Nou, morgen ben we op een Lemmer voor de wedstrijd in de baai van een Lemmer. En ik heb even zelfs weer bij even vertwaan hier op de televisie. En dan, en voor wat het aardig vindt, Joen op een Lemmer de intocht van de scootjes van een uur of zo. Nou, het is er altijd smoordrok, dus dat moet je nog doen. Hè. Maar als je dat aardig vindt, dan kun je er zelfs even heen. In elk geval nog een hele mooie jonta wensen en graag ontmoeten.